Goedemiddag, welkom vanuit Eerlehuizen. Welkom vanuit de Fluizen van de wedstrijd nummer 6 van het SKS Kampioenschap 2022. 10 minuten nu 2, dan gaan we hier los, hier op de Fluizen. En er zit een beste poesterwien. Fjouwer, maar u zit dus naar 5, uit het noordwesten. Ja, ideale omstandigheden, alle ingrediënten binnenwezig voor weer een heerlijke wedstrijd. 10 minuten nu 2, dan krijgen we zelfs weer het verslag en het commentaar van Eelke Dijkstra en van co-commentator, tevens analist. Daar zit hij, 43 SKS-winnaar Pieter Brouwer. Mooi dat je wist, Pieter. En daar heeft hij een gelok-shirt weer aan, hè? Ja, het is al een andere kleur ook, maar dat is, nee, ik heb Er is meerdere versies. meerdere versies, ja. Ja, dat kan ik niet smarrig worden, hè. Dus Ja, dat is ik zo. Maar als je dit shirt aan heeft, dan gaat het altijd goed met of Jereveen of Langwaar. Nou ja, het is wel wat ik. Ja, het is gewoon prachtig. Wat de jongens toch al, ik bedoel, 5e en 6e plakje, het is helemaal top. En Joden hebben weer een prachtige mooie dag. Mooie gatebaan, dus ik denk dat het helemaal klaar komt. Ja, laten we het even hebben over de waarsomstandigheden. Want we kwamen hier net, het is al wat cooler dan juster, maar eigenlijk de ideale omstandigheden. Ja, zeker. Ja, nou, ja, het is fantastisch. Fjouwer 5, krijgen we 6. Ik denk dat het meeste op dit moment in de fjouwer zit. En de waarsomstandigheden die blowen denk ik wel zo. We straks even jongen. Ik zei, als de Bob in uit de watten wij, nou dan ben we nou net z'n 4 al. Nou, daar staat nou ik fjouwer 5. Dus ik bedoel, als hij nou nog eens een keer de 5-6 stier, dan krijgt dat hier ik vrij gauw. Maar dat denk ik net dat dat nou komt. Ik heb wel zo'n 4 in zitten, maar ik denk net dat het nee, 5-6 wordt het beslist net. Het wordt fjouwer 5, een prachtige mooie topscooter. Ja. Nou, hij is al jarenlang bemanningslid geweest. Hij is jarenlang skipper geweest, ook bij Jennewoord en bij Jereveen. Begint het dan bij deze omstandigheden bij Dijk een beetje te kriebelen? Ja, dat is wel saai. Hè? Je hebt een bepaalde beslissing namen op een gegeven moment en dan is het prima. Maar als dat vermoeden ik ben ik even met Sietse mee. En dan is het machtig. Als een skip in wezen, dan dwan wel wat je zelf. Ik heb eens twat aan stuurt. En dan is het toch weer kriebelen. Hè? Dan denk je, oef. Ja. Is er wel een speed van hoorn dan? Dan denk je van, misschien hier toch nog een keer langer terug in matten. Ja, dat hek dan wel zijn. We hier en horen hier steeds maar dat we 4 meter inleveren moesten. De eerste keer op Grout, toen was Safir achter dat we toch waren er maar mee op. Maar de laatste wedstrijd van dat seizoen wonnen we. En dan heeft toch wel weer zoiets van, ja, we hebben er weer bij, wist wel. En dan heeft toch weer zoiets, oh ja, ik ga nog een hier terug. Maar ik heb die beslissing nam, al van tevoren, ik trot werk wat we dienen toen op dat moment. Dus ja, het is prima. Ik heb er geen speed van. En ik heb nou 2 jongens ontvaren, dus het is helemaal genieten daarvan. Ja. En te eindigen mijn oerwinning, mijn die-oerwinning. Dat is echt mooi natuurlijk. Zeker, ja, hartstikke spannend natuurlijk. Ik heb dat achterdek van die Maxima hek haast eruit slaan. Ik denk, want ik wist heel veel voort, wist wel. Ik denk, zit naar de televisie, zit net aan de televisie. Maar ik denk, ik blow je steen, het komt wel goed. Ik heb het via de radio, wie wat van die sloepjes achter is die in de radio te zetten. Ja, als dat dan yes, nou, dat is kicken. Ja. Dit wie bij de oerwinning van Harmen, bij Ter Henne. Ja, klopt. Ja, ik bedoelde eerst echt van, afsluiten die eigen carrière als skipper, mijn die-oerwinning, derde op Lemmer. Dat is natuurlijk echt een mooi moment om dan die carrière als skipper te eindigen. Laten we even zien naar de baan van Joert. Want ideale omstandigheden. Laten we eerst eventjes jaren naar de wedstrijdleider. En dat is Wiebe Huytema. Maar deze wien hebben we er een op- en delbaan in. Dus dat is natuurlijk een mooie baan. Dat is al vaker zo, denk ik, van de week. En de skippers die willen dat graag. Dus, en we hebben de mogelijkheid dat. Ja. Nou, een gate is het dus. Er komt eigenlijk wel onder hebben dan een gate. Nou, best bodykant nu kent. Inderdaad. Noordwesten Wien, dus dit een aardige poester. Ja, er zit nou vanmorgen bij de baan of tenminste het gebied uitzetten, zeg maar, en toen werd het nog vrij stil. Er komt steeds meer en de voorspelling is, en dat ziet er nog ook als een beetje een fjouwer, maar toch eventueel naar de 4 tassen, maar budget. Dus ja, dat is natuurlijk perfect. Maar dat ken wel hier. Dat ken je makkelijk, ja. Ja zeker. Ja, we hebben jept en alles, dus dat kan lengte, breedte, alles hebben. Ja, dat zou de wedstrijdleider Wiebe Huytema. En doosist hield hij erboven te zien, Pieter. Zo van, waar is Jos er nou? Werd de wie waar je komt? Nee, ik heb meer het idee van, daar staat de loftje staan en je weet, er zit geen onderloft in. Dus hij heeft wel eens als je denkt van, het kan wel eens harder beginnen te waaien. Dan wil die onderloft, die wil wel eens wat harder gaan naar de boppenloft. En dat heeft nou net. Dat is gewoon de loft die is mooi rustig. Dus ik denk dat het gewoon, wat we krijgen kan zijn, dat het gewoon, sap loopt. En dat er net meer wien komt, daar loopt niks van. Maar ja, ik hoop dat het goed is. Maar het is wat ik zei. En de wienvjeren binnen net onder. Dus het is denk ik een prachtige mooie situatie.
situatie. Ja, want al die skippers, hè, ze lezen daar nou op een vluzen op, maar zitten ze nou constant, kijk als daar in de boven te zien van hoe zit het met de onderloft en met de bovenste loft? Nee, dat denk ik net. Nee, ik denk dat er meer mensen zoeken naar hoe windfinder de dingen het en weet ik veel wat. Dat is hun ding. Maar ja, bij een beetje ouder binnen, misschien jij dat wat eigenwijs, maar hij dat toch vroeger een beetje mij kregen. Hè? Dat skippenvolkjes en dit en dat en dat soort flauwekul. En daar is ook ik denk, nou ja, maar dan valt het denk ik wel wat mij. Ja. Nog even hoe de route, wat mij opviel, want het is een open-delbaan, zei wie behoort mij ik. En wat mij opviel in het interview, dat hij zei van, ja, dit doggen wij op fysiek van de skippers. Nou, ze hebben natuurlijk al jaren vregen. Ik bedoel, de commissies word ik wat die verjong je wat. Dat hier we op Heerenveen ik altijd. Die mensen die winnen daar moeilijk in wezen naar dat te brengen. Die winnen nou gewend altijd een zangles of dat. Maar als die windrichting goed is, dan mag wel een goede windrichting hebben dat het langste baan is. Nou, dat is nou goed ik weer zo. En dat de windrichting wat constant blijft. Dat is net zoals van ja, hij rommelt of hij krimpt van noord naar west of weet ik veel wat. Want dan is het een gigantisch probleem. Dan krijg je mij een zangles volle meer uit de voeten. Maar dat de windrichting, dat ze zeggen van dat bloot ongeveer zo. Als je dat er een paar graden verhoort, dan hindert net zo volle. Maar ja, dan is dit natuurlijk 4 waar de mooiste baan. De grootste cruiseraak was krijgen kenst. En dan de positie beneden, dat is links en rechtsom kenst. Ja, dat is ook mooi, want dan kun je eens een keer een gokje nemen. Als het druk wordt op de ene kant, dan zei je nou, ik ga naar de andere kant aan. En als je ook wel weg uitkomt. Maar dat is het mooie van het ziel. En dan, dat willen de zielers dan ook heel graag. En dan, ja, eigenlijk is het in mijn koor in oparbeidsje van, dan kom je eruit om van het publiek echt een zo mooi mogelijke wedstrijd te formeren. Ja, nou ja, het is natuurlijk voor de meesten op een kant nou wel een heel eind voort vanzelf. Maar ja, wij nou lezen bij de Bobbers de Boei, ja, dan is voor u de finish natuurlijk weer een heel eind voort. En dan zei je misschien wel eens van, ja, verdikke me, ken dat even wat oors en dat. Maar voor het ziel zelf is dit natuurlijk prachtig om een zo'n baan niet te lezen. Laten we het even hebben over het klassement. Want als we het klassement erbij pakken, dan zorgen wij het algemeen klassement. De Lemmer had 9 punten, gaat nog altijd onder leiding. Zielt heel constant. Hier juist er een wat mindere start, maar kroept uiteindelijk toch ook weer naar plak 4 staan. Heel erg knap. Dan komt Grauw met over,8. Jennewoord met 5. Snits met 9. En Jereveen en Langwaar zitten er krek achter met 9,9. En mooi Jin 20,9. Ja, ook is het klassement natuurlijk uit de holle. Ja, nou, ik hiet wel wat bijhouden. Leer ik in ieder geval zo. Ja, maar goed, we hebben nog 6 wedstrijden. En ik vind wel dat Lember heel constant zielt. Minste wedstrijd 5. Dus wat er hier ik word. Onder die 5, hij krijgt er 5 punten bij. Nou, dan moet de er wel weer bij wezen. Want die daaronder zitten, die hebben alweer een 11e plak, een 9e plak. En Grauw heeft al een 9e plak. Dus dan staat op dit moment Lember er wel heel gunstig voor. Ja, dat zijn ze de concurrenten al jaar. Maar ik verneem ook altijd wel bij die skippers. Ze zijn er altijd heel erg goed in om hunzelf wat in een underdog positie te manoeuvreren. En vooral die favoriete rol. Ja, in dit geval alle juist de favoriete rol aan Lemmer. Ja, nou ja, maar goed, dat doet er zelf ik natuurlijk. Albert zei, nou, rustig hoor jongens, rustig hoor. Ja, ontnota gaat het redelijk, zei hij dan. Ja, maar dat kan er wel zeggen. Maar dat is wel, hij rent het. Dat wie juist er ik weer zo. Hij komt weer achter het veld bij en hij scharrelt zijn plakje, scharrelt er gewoon echt op. En op een gegeven moment komt hij natuurlijk ook in een positie dat de skippen die om hem heen binnen, ik sneller binnen dan de langzamer run. Dus ik bedoel, dan wordt het voor hem ook moeilijker. Maar hij kroept wel weer vooruit. En dat is wel heel belangrijk. Wat verwachten ze dan Joert van wedstrijd? Nemen de klassementsjongens, wat Geerle Tadema juist direct zei, van ja, die willen net al te volle risico nemen. En dan heb je nog zeg maar de vrijbuiters en de avonturiers die zeggen van ja, alles of niet. En dan denk ik Big League zo'n Akkerum, maar we daar weer om denken. En dat de klassementsjongens het ietsje rustiger ronddoen. Ja, nou, ik heb wel het gevoelsmatig idee dat Akkerum, denk ik, met deze wind, dat het een beetje harder waait. Dat er het skip want hij heeft natuurlijk wat minder kantometers en hij heeft wat ouder gehoord. Dus ik denk wel dat hij misschien Joert altijd wat uit de voeten bij komen wil. Dat Akkerum Joert wel een beetje wat vallijker komen kan dan dat het de laatste dagen was. Ja, maar hij nou echt van een die-oefening, hè? Want Akkerum van het klassement is gewoon fot. En dan heeft hij eigenlijk, ja, als hij net een die-oefening pakt, heeft hij gewoon een klote vakantie. Ja, ik krijg haast het idee dat ik een beetje
beetje wel van tevoren betocht hier. En dat het net 100% wie en dat het tuigenboel net van elkaar en zielt maar wat spul en dat soort dingen. Dus hij had denk ik al een beetje naar voren gebracht van oké, ik zie wel wat skipstrand en ik ga een leuk ziel. Maar ja, je hebt Leeuws denk ik en daar is skip in wezen daar onder en het ik zien laten dat er daar net tussen zit. Het is een skip die altijd bij de eerste is en ik wil kampioenskandidaat en dat is er nou beslist net. Nee. Maar die situatie ben ik nou altijd aan het ziekje met Heerenveen. Die had dat skip ik helemaal op elkaar heen en weer in elkaar. Dus dan krijg je op een gegeven moment ik van het rent wel goed, maar krijg net. Nee, en we zorgen machinaal dat de vloer terug de formule toch wel dichter bij elkaar is. Ja, en ik zag ook wel, want bepaalde skippers vinden ik misschien wat zenuwachtig. Hè? Ik zeg Juster, of jij Juster, wie het al, hier Gerrit Pietersma van Jenne Woord. Het scootje er toch maar weer uit om de onderkant er heel door skin te maken. Maar dat eigenlijk? Ja, ik denk het net. Maar want ja, de meeste skippen ben er van tevoren al weer even uit om even skin te maken. Dus ja, of er is iets dat ze denken van markeer er wat aan, of weer wat oors. Vroeger wie het een overhaalde, wie er net een van die skippen plamuurt en ze ziet wat in de pot leert. En dan omkeert die vroeger in de Zantige Heren op Heerenveen zielde, die gingen er haast altijd uit op Staveren. Daar wie doen aan de washelmpje en dan weer het feest. Vrije dag hier we dan op vreten en dan kost er mee bezig. Dat is, Nog even, dan geven we daar al die fitjes scootjes op trailers stakelen en dan komt er een dek heen en dan wordt vooral, dan wordt het alweer heel erg geheimzinnig. Nou, ik denk dat dat wel wat afvalt. Maar ja, het zit natuurlijk wel wat onder natuurlijk. Werd ze heel zuinig maar wijzen matten. Dan mag je eigenlijk geen bal meer omheen. Want dan veroorzaakt er wat ons aan skip onder water. En dus ze hebben al bepaalde orenmiddelen en vinden ze uit om zijn skip omheen te takelen. En dat gaat wel heel vier natuurlijk. Ja. We gaan even naar de oerwinning, of de laatste keer dat hij hier zield waard, hier op een Vluzen bij Eerlehuizen. Dat wie in 2009 even naar de geervetting van Doe. Nummer 8 gaat omheeg. Dat is het opropnummer van de Jouwer. Die wien te vlug over de streep en matte achterom sluiten. Voorin is het Jereveen heel goed uiteenzet. Datzelfde geldt voor de Lemmer. Die twee scootjes binnen onderwijs naar de boppenkant van die gatebaan, die op- en delbaan. En het is de Gerben van Manen die het als allereerste aankomt bij de tonnen met de Gielepet. En hoe komt het dan met die baan? Want die wien is skifterig, die verroert. En dus moet de ton versleept worden. Huzum, het scootje uit Ljouwert, docht het fantastisch. Want het is Johannes Meter die het meer en meer naar voren zielt. En die baan die blijft onderhevig aan verroringen. Nou, de bopperste tonnen die het verlijn wordt, want het moet natuurlijk een eerlijke wedstrijd blijven. Het scootje van Huzum die heeft destijds de bijnamen Lodewijk XIV, maar daar is geen sprake meer van sinds deze man aan het helmhout zit. Johannes Meter, zijn trede hier op Huzum. Topdrukte voor de commissie hier op Eerlehuizen, die ervoor kiezen dus om die op- en delbaan erin te smitten. En Huzum die maakt het grauw moeilijker en moeilijker. Zij rennen gewoon vlugger hier met deze wiensnelheid. En zijn meidje uit de koprenner van het klassement dreig. De Lemmer draait alweer als eerste om die bopperste tonnen. Die mag je straks vrij naar voren. Jereveen volgt het op gepaste afstand. En dan valt er al een heel groot gat. Nee, die derde positie. En die derde positie is nou voor het scootje van Huzum. De vlaggen hangen in het wand. De finish leidt erin voor Albert Visser van de Lemmer. En jongen, wat ben deze man op dreef. Want het wachtje is op het verlossende schot. En dat komt nou de derde overwinning al van de 6 wedstrijden. Albert Visser van de Lemmer. Ja, Albert Visser van de Lemmer, die hier een prachtig kampioenschap, al het eerst een prachtig begin van dat kampioenschap van 2009. Want eigenlijk elke keer dat wij een geervetting shelleten van Trailien, dan zit hij bovenin of hij wint. Maar wat had hij toen in die tweede week kleerspelen, want ze zijn net kampioen worden. Nee, dat heeft denk ik wat minder ziel. Maar ik weet het net. Ik weet het echt niet. Ik weet wel dat hij zielt het, maar hij zielt alle jaren zielt het wel hard. Het 2009 weer loopt wel tred. Hij stiet er wel op het podium.
Dus ik bedoel, toen had ik wel goed zield. Maar want dat is nou ook nog zo. Hij zit wel bovenop, maar hij had net een wedstrijd wel. Maar hij is altijd wel bij de eerste 5. En dat is dit hier ik zo. Hij hoeft volgens mij net eens een wedstrijd te winnen om kampioen te worden. Ik bedoel, want hij, als je altijd bij de eerste 5, 6 bent, ja, dan doe je hartstikke goed mee. Als er een wedstrijd wordt, of 4 of 12, dan krijg je weg geen punten. Dus ik bedoel, hij bloot wel, dan bloot er wel in de kop mij varen. Dus dan kan je best dit hier wel kampioen worden zonder een eerste plak. 10 minuten, Scott, is het nou correct West. Wat is eigenlijk de rol van de adviseur? Want ik weet wat de adviseur doet, maar Harry Amsterdam zit op het achterdek bij de Lemmer. Maar Harry Amsterdam, die zielt Jude van een van het laatste mooi, want die wil mij wel onder Snitswieken. Is dat net vreselijk lastig? Ja, dat denk ik wel. Ja, misschien heeft hij wel een hele goede vervanger. Hè? Dat weet ik niet. Je bent toch op een Corine spelen? Je bent toch, daar is het zelf ook skipper West. Ik bedoel, het is een soort van één eigen tweeling, de skipper en de adviseur. Ja, hij is natuurlijk de eigen van de skipper. Als er een vlaag omkomt, dan moet hij eigenlijk zien kennen van hij komt er rom in of hij komt er en ten opzichte van andere skipper misschien van zoeker verdel kennen of net en dat soort dingen die moet hij onder skipper vertellen. Maar ik heb dat ik wil horen dan van de start. Dan is het op een gegeven moment, dan zijn we altijd van, hij zei dat je mij altijd de adviseur van, daar moest wezen en ik zorg er dan voor dat ik er kwam, zeg maar op het moment. En als het dan net slaagt, ja, dan heeft het een probleem. Want blauwe wol, ja, dat klinkt heel, maar blauwe wol scherpe jachtjezielers. Ik had dan ik was in hand die zei van, het lukt niet, we moeten hier weg. Ja, ik zei, we moeten hier weg, dat komt niet goed. Want ik zei, tegen 16 kwadraat en het is net een engeling, het is gewoon een scootje van 20 meter en dat zullen we nou in wezen accepteren moeten. Maar later, dan heeft het wel op een gegeven moment, dan moeten de meesten die negen wijzen om die te brengen waar het graag worst. Ja, want Jappie Visser van Snits die zou juist ervan, ik stuur alleen nog maar en de adviseur bepaalt waar heen. Ja, maar Jappie heeft natuurlijk een man die bij hem is in Heid. Dat is een echte scootjeszieler. Dus die weet en het verstand van ziel en het weet ik. En wij kennen ik wel een beetje zien van daar komt hij in de rom of er komt er van voren. Dat hebben wij wel een beetje dat gevoel. En Douwe heeft dat zeker. En hij is rustig en hij weet precies wat het maakt op een scootje. Dus je hoeft er net een complete hutzieler van te wezen in de scherpe jachten om ik een goede adviseur te wezen op een scootje. Dat is hartstikke belangrijk. Zeker. Nou ja, goed. Ik vind het wel opmerkelijk dat Harry Amsterdam er nou even een paar dagen ook zit. En misschien dan op Tonsje of op Vreed, de 2 laatste wedstrijden, dat hij er dan weer bij is. Het is wel een aderlating voor de Lemmer, mocht hij inderdaad even voortgaan. Ja, dat denk ik wel. Ja, dat denk ik wel. Ja, want je krijgt wat zeist, dan rekenen ze wel wat op elkaar inspelen. En dat is even kwijt. En dat is wel een aderlating. Nou, het is hartstikke 4. En dat betekent net dat de wedstrijd begint aan zijn nek, maar ik wil altijd nog wel een beslissing. Waar wint het Juwet hier op een Vluizen, Pieter Brouwer? Lang waar. Lang waar? En waarom denk je zo lang waar? Ja, Het is onpartijdig, hè? Dit is gewoon geheel onpartijdig. Ja, ik weet het niet. Het is gevoelsmatig. Maar dat is, die jongens hebben goed onderloop, dus ze binnen volgens mij wel weer bij. En als het net zo is, dan zou het een beetje invallen. Ja, maar dat zei dus zo de vorige keer om Grauw. Ja, Als Grauw net wint, dan valt het mir raar, hoor. En wat gebeurde de Grauw woen net? Ik zei net dat ze het winnen, ja, helemaal niet. Maar ze hebben er wel goed bij. En dan viel het hard van jou. Maar ik wil het zien opzichten van die ziet ik net verhoren. Dus lik maar een oren zeggen. Jennewoord. Jennewoord. Okay. Ja. Dat zou mooi wezen. Ik ben heel erg benieuwd dat ik staan ze naar die commentaarpositie daar om aan het verslag te doen van deze mooie wedstrijd. Nou al alle ingrediënten nogmaals binnen onwijzig voor deze 6e wedstrijd om er een echt spektakel van te maken. Pieter, dankjewel. Ons vier en aanstaan krijg je vanzelfs alles wat je bijbracht op de televisie. Toch Ilke Dijkstra, de commentator. Te dus mooi. Pieter Brouwer. Aanstaan dus hier vanuit Eerlehuizen op een Vluizen. Het Scootjesiel 2022. Ik hoor het leven fluisteren. De schimmels, de draden, de zaden, de zwammen. Ik voel de sappen stromen. De stelen, de twijgen, de knoppen, de blaadjes. Ik snuif de geuren op. Ik voel hoe diep de wortels in de aarde dringen.
Hoe alles vroet en friemelt, kringelt en kruipt. Ik ben Welma Duinem en ik werk hier op een biologisch dynamische boerderij samen met mijn ouders in Sondel. Ik ben een echte Gastenlander. Ik wist eigenlijk, dat is just misschien niet gewoon mijn hand, maar wij rotten maar de handen in de groen. Wij hebben heel soort verschillende groensoorten. Dus we hebben dat is vooral vanuit de ijstijd dat kwam. We hebben veen, liem, klooi en zandgroen al jaar binnen die 80 hectare. En daar willen we gewoon heel graag heel goed op vastje. Ik ben eigenlijk vierde generatie, dus ik neem het oer van mijn ouders. En die heeft dan weer oornaam van hun ouders en die heeft dan weer oornaam van hun ouders. En eigenlijk doen wij het weer een beetje zo als de eerste generatie. Er is een hele gangbare tijd geweest, maar intensieve tijd, soort behalve per co. En nu gaan we eigenlijk weer om naar die extensieve manier. En dat is dus biologisch dynamisch. Minder stront, geen antibiotica en gewoon puur natuur eigenlijk melk produceren. Nou, via Instagram laat ik zien wat wij hier doen. En dat is eigenlijk een beetje om het verhaal te vertellen. En burgers eigenlijk een beetje bewust te maken van dat er orenmogelijkheden binnen. Maar hopelijk, en dat is eigenlijk de grootste reden, om ik misschien boeren te inspireren voor een orenmanier van werken eigenlijk. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijfsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Welkom, ik van mijn kant, Ilke Dijkstra ben ik, hier onderin de wijn van de Omroep. Pieter Brouwer is hier ons coach. Ze krijgen hem nog live in beeld. Nou, je hebt alleen nog stemmen en we gaan gelijk maar even een beetje naar de startprocedure. Want ondertussen zitten wij nog maar 3 minuten vanaf het startskort. Hier zullen we over de lijn deze eerste reden tonnen. Ja, daarachter zullen we nog een oren, maar die loopt het verderop. Pieter, juist de achterste reden ton al. Ja, die zullen we. Dat mooi. Is het is mooi schilwaard, hè. Het is prachtig. Ze binnen, nou ja, wat heen en weer rond Ziel. Nou op de lijn, positie pakken. We hadden er al jij doorhand. Want, maar wij doen het een beetje harder wien. Wordt de tactiek dan ik wat oors bij het onzielen van de lijn? Ja, de meesten, wat ik dan die dat we gewoon het algemeen hoe stuurboord erin. En dan had je van tevoren wisten wat je wijzen moesten, had je boven de midden of onder de midden, een beetje ten opzichte van de bovenste boei. De eerste boei waar je heen gegaan. Dan stuurde ik hem meestal op stuurboord en dan een bakboord erin om voor te komen. Dat was ook mijn idee, had het wat harder begon te waaien. Nou, we zullen zien waar die tactiek volgt. Nou, voor de duidelijkheid, voor de meesten die zeggen van ja, ik hou wel van boordjes, maar bakboord, stuurboord, ja, ik weet het is rechts en links. Maar in dit geval zullen we de geek aan de rechterkant en dan aan de stuurboordkant van het schip. Dus het wordt bepaald aan de kant waar de geek hangt. Hè? Ja, klopt. Dat is misschien nog wel eens even goed om te zeggen. Want ze zeggen ja, had toch altijd een bakboord en stuurboordkant? Nee, aan de kant waar het tuur ging het, dus ik werd de geek hangt. Nou, grauw had het zeiloer stuurboord, je trode wien en dan is je op bakboord en dan in één keer had hij voorrang op over het schip. Ja. Stekerpan, juist er best zielt. Dus je wordt een beetje meer beuliging voor de grutskoortmeester. Ja, nou, dat hindert ik niks. Maar het is wel een prachtig mooi ziel waar om je wordt een prachtige mooie topschoelte. Iedereen kan mooi voor vol zielen. Misschien een lietsreefje erin, een broekreefje noemen we dat. Net niet eens een echte reef, maar gewoon wat iedereen nou doet is eigenlijk, ik weet niet hoe lang het dan nog is. Maar 1 minuut voor de start. Ja, dan komt iedereen nou ook wel op stuurboord in en dan zie ik het er zijn plakje. Hoe bakboord. En dan probeert iedereen een beetje op die voor te komen. Ik hoop dat het er in ieder geval al een beetje mooier in luidt als juster. Ja, daar kwamen ze een 3 keer achter. Grauw er al heel nul achter de die mat nog zijn positie ziekje.
Maar er is nog wel wat rond, dat denk ik, daaromheen. En nou zie ik de gong, hè? Ik bedoel, je kent het. Je mat ik net, ze nemen nou denk ik wat meer marge dan als het licht waar is. Ja, zeker. Daar zien we grauw van de orenkant. Achter alle scootjes deel. Die zal ik even opzetten, Matt. Het is nog binnen de hele minuut van de lijn, hoor. Snits mat al aan. En daar pakt Grauw zijn positie. Die met volle snelheid drukt hij hem boven het Snitse scootje. Oeh, en dat is ik nog maar krap aan. Nog een paar seconden. En daar is het schot. Lemmer looit heeg, maar had geen gong. Het liep dat Grauw een fantastische start had. Want hij hier gewoon de gong nog in het schip zitten. Maar... Ik denk het al geheel. Nou, goed net, denk ik. Maar even naar de vlaggen zien. Dit is, dit is een individuele valse start. Ja, daarom. Dus wie dan? Dus waar is de betiet, Jerry Joets? Nummer 11, schat ik. Nummer 11. Ja. Met de briefjes er weer even bij haar. Ja, en dan heeft mijn brief gekregen voor het. Het liep dat Lemmer te betiet is. De leider in het kampioenschap. Ja, die gaat wel weer waarom. Nou, we zijn er zuiver een beetje stil van. Maar Lemmer te scherp. En dit is het bordje. En wij jaren dat er nummer 11 op staat. Nee, nummer 4. Ja, ik denk beide, maar ik weet het net zeker. Of ben er meerdere? Nou ja, het is wel in ieder geval, maar ik meen dat ik alle bezwaar kreeg, hè? Lemmer en Jennewoord. Dus. Lemmer en Jennewoord krijg ik toch. Dat scootjes binnen die nou weer opnieuw binnen. We zullen het Sasje en welke scootjes we weer omgaan door de lijn. En bij Lemmer is het duidelijk. En die moet achterom starten. Ja. Nou, we zijn wel voort bij alle scootjes. Er weer 2 scootjes te betiet. De leider in het klassement. Ja. Ja, die hier ik nog net een minnenwedstrijd. Dus als je mensen de wedstrijd is 5. En we zeggen ik dat waarschijnlijk het Jereveen waar we op naar moest. Nou, ik denk dat die heel slecht uit de stad kwam is. Ja? Die ziet onder de bepaalde skippen. Ik zeg dat op een gegeven moment die lei boven hem, dat wie Leout. En Leout die draaide en toen is het fijn dat voet dadelijk achterom draait, stuurboord voort. Ik heb net het idee dat hij er beteerd weer, maar gewoon net een goede start. Nee, Lemmer is dan wel weer heel snel er weer bij. Hè? Of tenminste, hij zal net voor eindigen. Maar ze maaien even door de lijn heen dippen. Als ze maar achter die denkbeeldige lijn er even terug heen binnen. Ja. Waar had de beste start? Het liep voor eerst dat Grauw fantastisch voort is. Ik huus hem, luidt mooi boppen het ploegje wat er onderin zit. En daar zit wat zijn Snits, de Jouwer en Jelle Wortziel terug. Dus dan is dat net degene die vals weer. Maar we krijgen alles straks nog even terug. De Swan die zit er nou weer boven, jongen. Boven Grauw dan, zeg maar, uit de stad. Dan zou die nog mooier voor het wezen. Ja, Lemmer. Nou, ze hebben mooi lang cruiser om daar bij het Heidenskip te komen. En dan had ik nog kans om weer in te hellen, hè? Dus juist nou, Huizen dat zeggen we krijgen, maar die zit al wat tussen. Of een hele mannen die zit daarboven. Zuidwest ook, die draait nou voort. Die denkt van een weg hier. En heel grut gat in de midden. Hè? Ja. Ze ziet je weer de kanten op, hè? Ja, daar heeft Leout, Veen en Lemmer. Die die stuurboordslag ingegaan natuurlijk. Dat moest ik. Omdat ze meer voortwinnen. Nou is het even de vraag van hoe het daar bovenaast uitpakt. Het wie alleen nog Lemmer. Dat wie het jinnigste scootje wat te betiet wie. Hij hier rondom heen, dus hij kon heel snel weer achter de lijn komen. Ja. En zielt dan toch gewoon weer wat mooi in de vloot. Mooi, want hij is gelijk mooi het veen. De slag naar het Heidenskip. Die zullen nou die 3 scootjes daar helemaal links in beeld. Lemmer, het veen en Ljouwert zit er ook nog bij. Die had die slagkeers een beetje uitneemt natuurlijk. Ljouwert is nou rego.
En Veen gaat nou oerstak naar bakboord. Heb ik het idee. En dan is het heel nieuwsgierig hoe zijn Lemmer, mooi zijn vals gestart. Misschien dan straks dan nog een, nou ja, redelijk goed bijkomen kan. Je meent er al even over. Het is de op- en delbaan. De gate, zoals het dan niet. Ja. We gaan op wij naar de bovenste ton. Die met zijn ronde. Dan is het een heel kwad stikje. Dat is alles net een rak. Een hele wien. Maar het gaat even om geen gevaarlijke situaties te krijgen. Mooi de scootjes die er nog onder de wien aankomen. Ja. Want ooit zouden je gelijk voor de wien voordraaien moeten. Tussen die vloten. En dan geven we onderwijs voor de wien naar de gate. Als je steen, wat zoeken ze uit moeten steen. En daar is Langwaar. Die, ja, volle hegen daaronder in maar. Hè. Dat is nou goed te zien. Nou krijgt hij hem ik. Nou krijgt Langwaar hem ik. Maar hij zielt je prachtig mooi. Vrije wien. Ja, liek het in ieder geval vrije wien. Ja. Dat is al heel belangrijk. Zeker, hè. Dat is de prachtig oerzicht van Boppen. Mooi Eerlehuizen, waar jong het feest is op de kant. Ja, plakje van 100 inwoners. Hoeveel zullen er winnen? Dat zullen net winnen. Maar ze toch altijd oesa hun best om toch hier het scootje zielen onttrekkelijk te maken. En een mooi feestje te bouwen. En een hele goede wedstrijdbaan uit te zetten. Natuurlijk onder leiding van Wiebe Heitema. De wedstrijdleider die hem jaren normaal in het voorpeteer. Ja, dan kiest natuurlijk als zo'n mooie wien heeft. Dan kiest hartstikke net een orenbaan erin lezen. Ik wil het langste cruiserak was krijgenst. En maar ja, dat zo is dat nou. Maar die wedstrijdleidingen winnen er altijd een beetje huiverig voor, hè? Ja, maar hier in de SKS zeker. Ja, nee, dat is ik zo. Maar dat is krijgers met de skippers natuurlijk. En dat zal bij de commissies net oorzaken dat die ik verjong je. En dan komen er ook weer over ideeën. En die komen natuurlijk op je paard. En voor de goede waarde, dit is dezelfde baan waar wij die fantastische wedstrijd hier werd in Songen en Harman Brouwer woont op ter hinnen. Ja. Nou, en nou is het Isaac echt brutsend. Zo van jongens, dit is het ziel, dit is de baan, dit is mooi. We zeggen ze krijgt daar en die schuiven nou wat verder voort. De even grauw en Langwaar. Een prachtig mooie start ha. Ja, dat zie je van die man, die heeft daar een hele dik en ik denk dat het Langwaar is. Meestal alles slaat er. En zorg ik eens even hoe ze hier dit heger kennen. Hè? Kijk nou wasje in dat die man die dan stuurboord voortgang binnen, dat die net de slag maken hè. Die het Ljout, het Veen en Lemmer. Hier zeg maar ja, snel beneden had ze bakboord, want die skippen die er wel zijn in de Zuidwesthoeken. En Pieter Meter. Een hele mannen die lezen wel aardig voorlijker over het stuurboord. Had ze haast nog bakboord op die oren skippen te komen. Hoe het dan lijkt. Ja, dat wil ik net vergeten, want er zijn nog meer dan Grauw en Languit. Die lezen wel heeg, maar wat volle verder voortlezen en wel wat heger. Dat is ik web wat zijn en de Jouwer. Lezen er ik prachtig mee. Dit is een hele grote club en ik huis hem er mooi bij. Dit is een hele grote club die al koor straks hier bij de tonnen het zien komt. Ja, dat is wel even een... Ik zou zeggen, geen er maar vers voor zitten, want hier... Zuidwesthoek draait nou, hè, die hoe bakboord. Nou, heb ik het idee dat... Die zit nog net op de lijn, die kiest ervoor nog. Het is wel wat... Ja, nee, die had de lijn al te pakken. Maar we zeggen ze krijgt door die vlagen dat hij een beetje krimpt. Dat betekent dat hij wat naar het westen gaat. Ja. Dat betekent dat die vlaag wat negatiever wordt voor die skippen die nou op deze tonnen aankomen. Ja. En dan kan het zo wezen dat het op het laatste stukje hem krijgt net helft. Nee, dat klopt. Ik weet net waar nou de tonnen... Ja, ik denk dat... ja, zie hem. Ja. Hij loopt er. Ja, dan zit me al beneden hoe het komt aan. Hier komt een hele grote... En dan ben ik nog gewoon die nou al door de wien gaan en straks wat skippen oor hun hinnen krijgen. En dan loopt stil. Klopt. Als het vrije wien hast, het is... Jenne Woord, die komt er... Jenne Woord die hier prachtig voortkomt. Jenne Woord. Een verschrikkelijke minnenwedstrijd juster op Langwaar. En wel weer wat niet voor zielt, maar dan nooit toch weer wat minder. Het werd heel dicht bij elkaar. Jenne Woord eerst, Groot wat, Langwaar tred.
En nou waait het een beetje harder. Ik zei dat krijg ik al. Bij Pieter Meter. Maar die er nou dus ik bij. Bij de eerste. Ja, nummer 4 wie vals. Is net weer waarom En best, dat dacht is ik. Jenne Wout. Maar ik heb het idee dat hij net weer waarom best heeft. Die is net weer waarom best. Gaan ze dat nou net in de gaten? Dit zou heel spietig wezen. Voor Gerard Pietersma. Maar ja, het is wat het is. En dan wie het net lemmer die vals weer. Ja, er winnen 2 vals voor mij. Nummer 4 en nummer 11. En ik weet niet wie of 4 en 11 binnen. Maar Ja, de Alve is lemmer. En Ja. die is weer omgang. ja, Maar Jenne Wout net. Of had hij dipt? Dat, die dan maar dan, om dan als eerste om de tonnen te komen. Wij zullen ons even concentreren op de orenskippen die nou al hier om de tonnen heen komen. Want daar zit al wat de schifting in. Tenminste, we hebben al wat. Het is grauw achter Jenne Wout. Langwar zit er helemaal bij. Pieter Meter, Akkerem om de ton. En daarachter Huzem. Ja, die cellen die te betiet winnen, die, of de heel lemmer en nou, die in de stad hier, dat wie het Veen en dat wie Ljout. Nou, die ben er ik net goed uit kan. Jenne Wout. Hij zit in de gaten, ben ze waarom best. Ja, wij hadden informatie net. Dus. Maar het weer duidelijk dat het boordje Fjouwer in elk geval op de stad Kortelhong. Nou, die man die weer duidelijk nog in beeld met nummer 4. Ja, die hebben we in ieder geval zien. En heel dat. Achterin is Ljout nummer. En als laatste zorgen we Lemmer om de tonnen. Hier de koprenner. En ja, we zeiden dat het te vals weer. Dat hopen we dan dat hij wel de dit had. Maar Jenne Wout, ja. Nou, is heel mooi om de bovenste tonnen heen. Maar Juster ging het dan net zo goed. En ja, hoe herstelt hij zich van die dag van Juster? Hij vertelt er zelfs even wat over. Ja, het is soms wel even. En ja, dan ben je terug in en dan je wordt verstaan weer op nul en we beginnen. Juster dus 11e, wordt dat de oude wedstrijd? Ja, het is zo mooi weer. Je weet het nooit, hè, waar je nationaal rennen. Dus ja, gewoon al wat je, gewoon lekker zien gaan en voor de rest show door. Net volle druk erop lezen? Nee, dat heb ik helemaal niet meer. Dat heb ik vroeger wel eens gehad. Maar hij was eigen ploegje, hier worden we wat ouder en dan wordt het wat makkelijker. En toch vreemd me dat oude, want het moet spannend wezen. Dat is het voor u, dat is het voor je. Ja, maar er zijn andere dingen met volle spannen erin. Dus Schild is een mooie bijzaak en vroeger werd het voor mij hoofdzaak. En nu is het gewoon leuk bezig wezen met die jongens. En, gewoon lekker, ja, je denkt wel en van hoor niks ongelukken. Maar de man die het meest fanatiek weer doet, corona net, doet het op corona net ziltwerk hoor, dat weer Gerhard Pietersma. Ja, klopt, maar dat ben ik nog steeds. Het voorseizoen weer hartstikke, ja, en daarom kan ik nou wat rustiger ronden. Fanatiek in het voorseizoen en rustig rond bij de SKS? Ik leeuw die net. Oké, nou, dat maar net, maar ja, we doen gewoon ons eigen ding en ja, we weten, we hebben er alles aan dienen, dus meer kan het niet normaal. Hey, de omstandigheden zijn ongeveer hetzelfde als Wazi bij Terhenne. De baan ik ongeveer. Wat verwacht is van Jort? Mooie schilderij, ja, de beste zal winnen. Dat is meestal zo, hè? Ja, daarom. Hij maakt er een mooie strijd van. Ik vond het op Terhenne een prachtige wedstrijd. Mooi met die man schild en ja, dat gaat geweldig hier. Nou, dan wens ik je een heel soort succes. Komt helemaal goed. Ja, het komt helemaal goed, zei Gerard. Maar ja, hij loopt wel voorop. Maar hij is in ieder geval vals starten. En is hij waarom West Trodeline? We kennen het even weer waarom straks. Dat
hij reglementair starten is. Voor eerst laat hij wel op kop. Ja. Nou, het is wel echt rjocht van de wien. Als de vleugeltjes juist heeft, maar als het niet zuur is, op een grijp. Dan laat de baan er dus heel goed in. Ja, klopt. Het hele veld opwaai naar de onderste ton. En dan gaan we nou even zien naar de start. En dan zien we hier de track and trace. Lemmer is daar al op de lijn. Noem maar we even zien van welke boei naar welke boei dat weer. En dit is al even een tijdje voor de startlijn nog. Staat stil. Het is moeilijk te zien. Lemmer zit er bij Jenne Waard in de buurt. Lemmer laat duidelijk volle heger. Nou, dat Komen we net uit. komen we net heel goed uit, maar Ik heb wel gevoeld maat idee dat er nou een hele dikke prijs heeft even. en dan sjuggen we hier nou weer even. Dan gaat de track and trace even verder. Ja, ik denk dat het zo dat het beide is dan. Het is niet beide gelijk. Ja, maar we weten dat Lemmer waaromgang is en Jenne Waard net. Maar we nemen hem gewoon mee. Jenne Waard, we beginnen er net over wat het voor hem betekent deze wedstrijd. Dat er nou vals is of net. We nemen hem gewoon als eerste Jenne Waard, als eerste het cruiserrek weer in naar de bopperste tonnen. Daar vlak achter Harmen Brouwer. Mooi de Zwan. Als het nou ligt, dan is Grauw denk ik de andere kant uitgaan. Want die show weer helemaal net. Daar is Grauw bedarren. Ja, Grauw heeft de oren tonnen aan. Die is de andere kant het cruiserrek ingegaan. Ja. Zij deze kiezen voor de slag naar het Heidenskip. Naar de noordkant van de baan. En Grauw sjuggen we helemaal rechts. Die is de bakboordslag ingegaan. En dan is het altijd weer afwaarts zien. En dat is het mooie van deze baan. Voor nog maar eens een keer. Van hoe pakt dat uit? Pieter Meter is ik bakboord voortgang. Die het dacht van ik ga in de onval in. Maar het is ik, Pieter, als soms haast wel een vakkeur dat graag die orenkant die zit. Maar als je vooral in het begin nog maar een hele rij skippen boord om boord lijst, kerst ik wel tong weer om die tonnen te nemen. Klopt. Dan zit er geen matten in, al was het net. Huzum gaat nou ook de bakboordslag in. Ja, het is gewoon een even oude zien hoe dat uitpakt. Lang waren de slag ik ingang. Het is een mooi gezicht. Hij het 6 jongen. Helemaal op elkaar en nou, ja, steeds het maar. Hoe het nou haast nu pakt weer bij die bovenste boei. Hij is op dit moment denk ik wel aardig, aardig uit in richting, de wien. Dus ik aardig constant. Hij is, ik denk dat de man de baan er hartstikke goed in lijn heeft. Je kent er nou, ja. Ja, het is heel wiet uit. Even geen oorzicht voor u om wat er nou, om er wat op te zezen wat je uitkomt.
Maar ik heb nog even de beelden gecheckt. Het is inderdaad Lemmer die opnieuw weer veromdipt is. Vind die dat ik. En misschien had Jenne Woord wel toch. Oh, dat zijn de twee die we weer hadden. Klopt. En het is natuurlijk Wossa. Wist ik nog onroppen? Nee, daar was net onroppen. Er wordt blaast en als het goed is, dan is onder beneden, daar staat het contra-boordje, zeg maar, ik met de noemers. Dus ze laten ze zien van het startskip en ze laten ze zien van de onderste tonnen van starten. Daar laat ik een boordje en die boord had ik de noemers omheen. Dus de mast in wezen zien wat voor noemer op die borden staat. En ze zeggen het net zien, zeg maar. Nee, dus maar als er zo helemaal aan de andere kant is, heeft nog een mogelijkheid. Ik kom te zien, dus hij kent. Ja. Hoe kan het dan dat Gerard, zo'n ervaren zieler, gewoon troszielt? Ja, dan Weet je zijn nummer 4? Nou, dat hoop ik net voor hem. Maar dat is, dat weet ik net. Want ieder scootje is aan een startnummer koppeld. Dus daardoor kan ze weten van als het bordje omheen gehouden wordt van dat is mijn nummer. Grauw is alweer Trodewien. En ja, die doet op dit moment, dit stuit doet die goede zaken voor het klassement. Want Albert Visser, die had een hele minne start houden. En die zal nog wel wat niet voren willen, maar natuurlijk wil je niet voren, maar hoe vier komt hij uit? En hoe kan hij de keer behind horen? Kerst nou zien wat ik straks zei, hè? Dat San die net helemaal precies mij rustig waar wat van elkaar, hè? Dat is Pieter ik. Dat Pieter nou toch goed mij doet. Ja, dat is dan even, als het tuig soms wat ouder is of wat ik maar en wat minder kantometers en dan heft zich dat wel wat op, hè? Maar kerst het gewoon wat vlak en strak lopen. Klopt. Ja. En dat is dan maar al wat je natuurlijk altijd straks bij de finish hoe het lijkt, maar. Voor mij beneden hoe het uitpakt aanstaan bij Grauw en als je een bakboord slag, zeg maar, dat was zijn had ik een beste slag in, want die gaat van lang waardel. Ja. En dat is een beetje het verhaal van wat zijn dit kampioenschap. Ja, klopt. Goed starten, maar wat oorzakje. Ja, maar het is wat een zwitterskoetje, toch? Het is eigenlijk het haast hetzelfde model als het veen. Het is een beetje ouder. Het is van jongetje 12 en het veen is van jongetje 15. Maar verder bent haast zuiver in model haast dezelfde schippen. Ja, dit is Klaas van Meulend, debutant dit hier. Hij vertelt een beetje over zijn ondervinding in de eerste weken van de SKS. Nou, en Grauw, een hele mooie wedstrijdhand. Resultaat, vooruitzield. Veenhoop, heb ik een beetje vooruitzield. En daarna is het klatter een beetje inkomen en dat doet wat zeer. En dan ben je maar elkaar bezig om te zien waar de oorzaakje zit. Of maak je weer zelf de volle fouten. Of een keer er toch in een stillere wien toch ietsje zo'n scootje hebben voor die eigenlijk haast net maar hoeven niet kennen. Maar dat heeft meer natuurlijk. Maar dat bij ons wel wat, dat komt nou een beetje boven. Dat bij die stillere wien. Dat we krijgen de krek even net goed bijgenomen. Dus hij is van, dan moet je uitziekje van waar leidt het hem aan. Ben je er al helemaal achter, waar het hem aan leidt? Nee, daar ben je nou mee bezig, klopt. Nou, wij joeren gelukkig hebben we niets meer wien. Nou ja, en dan hoop ik dat we er nou wat beter bij binnen. Dat er een beetje bloed die wien krijgt voor jou, dat er net werk begint in te kakken. Want ja, dit de laatste dagen zal het weer wat meer worden, maar het kakt het krek weer wat in. En dan komt de krek zijn kenterpuntje, dan doet er het wol en dan doet het weer even net. En dat is vervelend en daar balen we al van. Dan zei ik van, we zoeken natuurlijk ik naar je eigen rol daarin. Hem daar al dat je hem zegt van, nou, we moeten meer dit of we moeten meer dat? Ja, dat zijn dingetjes die aan boord waar wij onderling over hebben. Waar eventueel een zieltechnisch foutje zit of een behandelingsfoutje zit. En daar gaan wij gewoon met elkaar mee bezig. Ja, daar ben je mooi aan het leren. Ja. Correct, als de meeste oren skippers heeft een adviseur aan boord. Dat is in dit geval die Heid. Hoe gaat dat?
Ja, Mark de Vries heb ik als adviseurtje. Die wie de eerste 3 dagen wie die nog maar vakantie. Dus toen had hij die rol eerst hebben we om. Dus daar ben wij nou ook even het zieken. Is hij bloed bij mij achterop. Of niet in het voorseizoen zie je meer bij de mest. Dus het is ik even nu de nood geboren om het zo netjes te zeggen. En daar ben wij nou lekker rond. Ja, bezorgd ik als een wedstrijd maar een training voor wat is het beste plak van mijn koor. Dus dat klopt. Heel vaak zeggen ze van een nieuwe skipper moet eerst een paar jaar gewoon de tijd krijgen om het te leren. Om te wennen, om te leren. Krijg je die tijd? Oh ja, hoor, ja, we zijn zelf baas. Dus nee, wij gewoon net een commissie te verantwoorden. Ik zit zelf ook in de commissie. En we zijn een familiestichting en scootjes van uzelf. En je wil natuurlijk je wil graag winnen. En dan valt dat even touw. En ben je dan zagrijnig? Ja, goed zagrijnig. En dat is het niks. Na je sliepen en we gaan Joet met mijn frisse moeten verder. In elk geval Joet meer winst dat het nou lijkt. Door een voorspelling te doen? We gaan mooi zien. Ja. Dat is een hele mooie voorspelling. Ik denk dat elke die dat zei. Maar middenmoord. Het is heel simpel. De start moest erbij wijzen. De eerste route boven het overleven. Ze maar even bedario dan. En dan KO vlot met de skip verliezen. En dat denk ik dat het wel heel goed is in Enschede. Dat lijkt nog hartstikke mooi dicht bij elkaar. Want je zegt voor mij, ik zie die wedstrijd en maak dat 7 jaar. Het juist een heel soort. Ik denk voor het publiek dat het wel heel erg mooi is. Tenminste dat ik het zie. Ja, de heeft gelijk in voor u als journalisten, maar ik voor het publiek. Ben prachtige wedstrijden nog nota. Nou, daar gaat het toch om. Ja, daar gaat het toch om. In de laatste woorden Klaas van der Meulen, maar hier gaan ze ik haast om. Ze moeten echt even de scoorten volop vieren. Hij is ook al bij de tonnen, maar het waait aardig. En ondertussen is er van alles gebeurd in het kruisrak. Het is Grauw die onder Jenne Woord draaide. En ja, Jenne Woord vond dat dat net mocht. En die had nou de protestvlagen erin. En nou krijgen we de hele rare situatie. Jenne Woord te betiet starten. Ja. Zielt wol terug. En deelt een protest uit. Klopt. Wat maar bij je mooi, Pieter? Dat weet ik even net. Maar dat, ik zie het idee dat Grauw wel op 10 draaide. Hè? Dat, wat nou weer heel bijzonder is het volgende. Dat het de Zuidwesthoek nou draaien leidt. En ik weet niet wat de vorige keer werd er weer. Maar dat is ik wel bijzonder. De Zuidwesthoek stoomt op. Nou, ik nog maar een liedslagje om de ere, omdat ik wat oren reglementen bezig ben. Maar normaal toch. Maar Jennewoord zit wel gewoon in de wedstrijd. Zeker. Ik bedoel, hij... de Grauw moet rekening met hem houden. He, kan hem er ik net dwars inzetten. Nee. Dus Rinter gaat het protest terug. Dan rint Grauw hem wel op. Klopt. Ja. Dus hij zielt nog heel die wedstrijd. Zoals dat dan jit. Dan verrassing. Maar Grauw is dus Jenne Woord voorbij. Maar had een protest van Jenne Woord kregen. Nou, de spanning rint alleen maar op. We gaan even zien bij de bopperste ton. Daar is ik ergens... Ja, we hebben de Zuidwesthoek hier zo treden noteerd. Ja, en Akkerum Fjouwer. Akkerum Fjouwer. Waar is de... Nou, Langwar, die is... Langwar had de slag mist. Ja, heel erg. Want de Jouwer is nog Bob aan hem kwam. Ja, we hebben er nog meer. Bazijn is naar voren scadelen. Nee, die is daar ikje. Bazijn zit er nog achter Akkerum. Pieter Meter. En dan komt Lel. Die het nog. En dan pas Harmen Brouwer, mooi Langwar. En die is gekregen toch als treden om de tonnenhast. Ja, klopt. Is wat er wat over gebeurt, maar in ieder geval aardig zakken. En kan Lemmer de tonnen berennen? Of gaan ze mooi een opzitter? Nou, ze hebben in elk geval snelheid genoeg. Hij nooit de rug in de wien. Hij had rug van paard. En helpt hij de tonnen. Ja, even helpen. Ja, dat helpt. De geek die dit chinoen. Dan wordt er even uitdrukt. Lemmer scoot een lietsbietje nu voren. Maar ja, dan had er geen gong. En dan davert wat achter die zit. Ik gelijk hoe die hinnen. Maar het is machtig mooi zielwaar. De scootjes gaan plat terug het wetter. En de skippers moeten de kop erbij houden. Ja, ja, dat gaat zeker weten. Veen. Ja. Heel wel achterom. Ja, klopt. Dat ze maar benijden hoe dat uitpakt met Grauw en
En Jenne wat. En Ja, nou dat zorgen we even naar die man van die Loert. Want dit is met deze Huddewien een hele gevaarlijke Zeker. manoeuvre. Hè, of manoeuvre. Die boom, daar zit zoveel druk en spanning op. Ja, dat moest goed eigen iepen hebben. Maar Zuidwesthoek, ik weet niet hoe die de vorige keer daar om die tonnenkamer volste. Maar die ziet van mij wat niet achterin. En als nou juist wat ze dingen hebben, dan lezen ze nou tred. En dat is toch... en wat zijn, wat Klaas ze straks al zei, dat ze hoopten wat met Wien meer in het vaarheid te zetten. Nou, zal ik het ook ongeveer. Maar wat er maar lang waarbad is, dat, want die is wel, denk ik, zij zo'n plakken naar beneden scharrelen. Ja, de Zuidwesthoeken wie ze krijgt zanden om de bopperste tonnen heen. Dus die had hem heel mooi ophellen. Ja. En waar zijn ik, denk ik. En Leout, die wie bij de lijsten. Die wie al op de tol. Ja, denk ik. die wie ik, ja. Ik bot naar voren kan. En de Snekerpan hebben wij dan net in beeld gehad. Nee, die wie krijgt bij de Lemmer. Die zie je bij de Lemmer. Bij die Dus opzetten. die had ik net een hele beste start gehad. Nee. Wat kan die nog? Die zeggen we juist er een hele eind voren thuis zielen. Nou, er is een dikke prijs nou. Het is prachtig zielwaar. Deze beelden maar ik even ha. We willen het wetter even uit de Waring rennen. En de Waring is een mooi woord voor gangboord, hè? Ja. Wel mij het Friese wordt. Ja. Helemaal daarachter, of daar in de middenmoord. Leout, Ljouwert, Lemmer. Ja, Lem. De vissers naast elkaar. Achter in het veld. Mooi de oranje klassementswimpel. En mooi ziet ze wat ik nou net zo best, hè? Ja, ik weet niet wat er nou aan de hand is. Kijk er niet Hier is wat aan de hand, ja. Bij het veen hebben ze malheur. Het spel De- In de knoop. Het spel in de knoop van bij de fok. Hij is net vrolijk, Sylvia. Achterik de scoort in de knoop. Tja. Er zijn problemen bij het scootje van het veen. De loot zit er net in. Ja, ze zijn met de kop in de wien op ontzielen, zeg maar. En, ze zijn draait. Om het spul weer uit de tees te krijgen. Nee, maar het lijkt het wel dat het achter in de tier zit, maar voor ik. Ja, het veen. Saffelen onverbouwd dit hier. Ja. Moesten zich onpassen aan de formule en daar trok het hele scootje op elkaar. Maar ja, dit lijkt het meer met boothandeling te maken. Ja, dit klopt. Dit heeft niks met het scootje te maken. Dit heeft gewoon... Oh, en sjog eens even om. Als het een gijp hast, maar dit waar. Hoe het erop aankomt. En Zeker. een gijp kist ik maar één keer mooi doen. Hè. Dit is dat die geek, die wordt toch niks aan alles. En hij skeert trot wetter heen. En ze nou maar als de gek die scoort nog een helling. Ja, dan was ik misschien dat het al weer... want ze zijn vlak bij de boei. Ze zijn weer onder de wien op, denk ik. Meestal dat denk ik al van uit. Want hier, ik begrouw. En dit is altijd het moeilijke. Hè. Van dan komt ze voor de wien en dan maakt hij niet één keer onder de wien. Ze zijn al 100 tonnen heen. Hè. Het speel ik lang net aan. Dus wat? Nou, ik geloof dat het veen dat ze het weer uit de knoop hè. Maar nog hield hij het net loert erin. Ja, die binnen mooi aan achter. Die hebben een heel lang rug op in de wiel om even die druk uit die tuigen te krijgen. Om de knopen weer uit te krijgen. Wat er gebeurd is, ja. Misschien mijn gijp of zo. Ik heb net jongen. Dat is moeilijk. En dan gaat Grauw die gaat weer dezelfde kant uit. Weer op bakboord, bij voort. En hij is weer de enigste dat zoals je ook. Tenminste, de hele mannen met ik hebben. Trouwens helemaal in daar hoe stuurboord de stuurboord. Ja, hier is het veenpas. Dus dat is
Dit wordt de oortrek, denk ik, voor Ja. Sietse Brouwer van het Veen. Helemaal alleenig. Maar de wedstrijd is nog maar krek begonnen. Dus als ze het weer van me kon krijgen, dan kunnen ze nog bij komen. De hele mannen, ik. Eerst even smokkelen, al even om beziekje zo vol mogelijk scoort binnen te krijgen. Ja. Want dat hoe straks net weer in te hellen. Ja, ik zei dat ze straks in die, hè. Het is vlak van achteren. En ja, dan kerst hem haast ik net al te bot in Helly. Want ja, dan wordt ik net een gijp krijgen zonder dat het wat in. Ja, dat moet het al een beetje goed gaan met de scoorderman. Ik dat het spel al hier weer een beetje op die het omkomt. En dat zit dan bij. Dit is zeiltechnisch natuurlijk net positief. Hè? Nee, alleen je kerst neer want waar met deze wien. Hè? Nee, daar was het wel van tevoren een beetje in Helly, maar dat moet ik kennen. Het is. En dit ben natuurlijk. Als je eerst juist de man werkt, eerst juist de beurliging. Hier komt het op ongen en ik even zo'n kwarte krachtexplosie. Om dit al hier binnen te krijgen. Machtig mooi gezicht. Ja, schitterend. Dat is prachtig. En deze wedstrijd maar we direct bij haar. Heel Ja, alleen nog maar flauw waar. Hè? Waar in feite met twee scoort de man het onkennen. Maar nou ze binnen nou skippers die hebben extra meegemaakt met deze huddere wien. Nou, zoals vanmorgen bij Langwaard hebben ze dan of een tweede scoorteman zeg maar, die dan mij in de werk gaat. En twee scoorteman, één op de bakboordskant en één op de stuurboordskant. En dan heeft ik iemand die dan mij in de weg gaat als tweede man om de scoort binnen te halen. En vanmorgen hebben ze dan zijn van nou, we doen aan beide kanten in. Dus die ben nou misschien 4 bezig. Dus 2 eerste scoort man en dan 2 die er los bij binnen voor trolloeken. Nou ja, dat is juist wel dat, hoe bot het erop aankomt. Dus dat is wel nodig. Weer wiet uit over de Vluizen. Dat is mijn gate. Hè. En de oorzaak gaat al hier dezelfde kant uit. En dan zijn er mensen die er uit voortgaan de oren slag in. En nou verspreidt het zich helemaal. Ja. En we zorgen wat heel tijd wat er te winnen is. Hè? Ja. Dus, dat zie je ook net. Ik bedoel, het ben natuurlijk, zoals Zuidwest ook de wijkamer is. Die hebben het jaar de jongen en dan toen ze weer bij de bobbers de boei winnen. ja, die makkerde eerst een stuurboordslag, die pakten de, maar die zielden hem trodden midden en kwam toen mooi bij de ton uit. Ja, als je dan trodden midden gaan is meestal net zo verdelig, maar dit keer slagen dat best. Ja. En we nemen het nog maar even voor de meesten die wat later inschakeld binnen. We zien op een Vluizen, maar nou on kop het Grausterskoetje. Alhoewel dat net uit deze beelden te zien is. En achtervolgt toch Jennewoord. En Jennewoord die hier een valse start. En die is net weer omgegaan. Dus ik ben heel benieuwd. Die zal waarschijnlijk uit het klassement vallen. Maar hij kwam wel grauwtje in het kruisrak. En hij vond dat Grauw hem te meer rond te joeg. En een protestvlagertje in Grauw. Ja, dan kan er voor een heel soort dingen nog verhoren. Hè? Ja, maar het is natuurlijk wel. Dit is diepere wiskunde of reglementenkennis. Hoe vier je het? Want dan zoest ik steeds kennen van... Goh, ik ben vals starten. Ik weet het. Ik bleef zielen. En ik bleef continu op mijn concurrent zielen. En als er een situatie is, dan jou ik een protest en dan gaat hij eruit en dan ben ik eruit en dan staan we nog gelijk in het klassement. Ja. En dat zou toch wel een hele rare situatie zijn. Ja. Maar ik denk dat het gewoon zei is dat Jennewoord het net in de gaten heeft. En dat er dan eigenlijk altijd zou wezen zo onreglementair hier aan het zielen is. En dat in wezen die bakboordstuurwoord kwestie ja, dan eigenlijk van de baan is. Want dan is er in wezen een oor rond de was lezen. Maar we zullen zien, zult jaren. Hier, Sjurve Jennewoord. Het zielt er prachtig terug, daar loopt het net aan. Mooi alleenig.
grauwe stuurboordslag. Het is toch wel, als ze dan naast een touw weer bij elkaar bij die bovenste boei binnen, dan leidt zijn baan er natuurlijk wel perfect in. Want boeten het verhaal omdat iemand hutter zielt als de horen, maar dan als dan weer uitkomst, tegelijk. Ja, dan is dat een fantastische baan hoe die erin leidt. Prachtige loften. He, de loft wordt ik wat skinner. Ja. Neemt de wien wel wat daar. Dat zou je van beide kanten kennen, Elke. Nou, diplomatiek ja, antwoord. ja. Maar zo is het wel. Het is ook wel eens dat er dan meer wien komt. En wat in wezen waait de loft, waait skin, zeggen we dan. Dat is een soort kennen dat het gewoon, doordat het wat harder begint te waaien, de loft uit elkaar waait. Kijk, het kan natuurlijk zeggen ja, dat de Grauw die moet achter de Zuidwesthoekendel. Ja, de Zuidwesthoeken die roekt het Staremal. Die is hier al aardig bij zijn thuiswedstrijd. Die wil graag naar huis. En die wil graag naar huis. En die zielt hier een fantastische race. En laten we net vergeten, ja, dat we er dan net binnen. Nee. Maar hij had tot ontnota echt nog wel een stream in een reeksje en lid. Ja. Nice, ik bedoel, als je hier naar laatste staan, dan kan je net zeggen dat je goed zielen. Nee. Misschien het lichte waar, luidt hem dat net. Maar het is Auke de Groot van de Zuidwesthoek die voor de meervoudig kampioen en heersend kampioen van de SKS Grauw voor langs zielt. Ja, ik heb net het idee dat nou die bakboordslag de slag weer is, zeg maar. Want ik denk dat Jenne Woord, had ik dat zo een beetje zocht, aardig voortdoen is bij de oren. Dus dat nou tot de stuurboordslag nou wel de positieve slag weer. Als ik denk dat er een heel groot verschil in zit. Klopt. Want als ik het nou zeg, dan zie je weer Grauw, maar als je ziet wat voor vier hij al achter op Akrum is. Maar net alleen nog op Akrum. Daar zit, ja, net op Jenne Woord, maar daar zit ik Akrum. En dan komt de Jouwer komt er al aan. En dan komt ik Snits aan. Het hele veld is al eens weer terug om elkaar heen hakselt in dit tweede cruiserek. Jenne Woord. Die gaat er nou om. Hè? Als eerste om de bovenste tonnen. Ja. En ik zeg het nog een keer, want het is toch het verhaal van de wedstrijd. Vals starten is net weer omgang. Dus ja. En nou is het even de vraag hoe dat uitkomt met Zuidwesthoek en Grauw. Want Grauw is nou regang op bakboord. En nu komt de Zuidwesthoek natuurlijk op stuurboord. En die draait nou wel, maar ik ben bang dat het te laat draait. Is die te laat? En want hij geeft ik net zo hut door de wien. Oh. Net zo. Oh, maar het is wat een afstandje. Maar hij hindert hier echt Grauw hier. Auke de Groot, is hij op tijd? Ja, hij zielt stoïcijns terug, maar het is boord om boord. Ze zitten. Gaat niet goed. Ik zie het net van deze kant hoor. De loeden binnen. Haast als scorend zeil, maar het lijkt het al hier goed te gaan. Want daar vlak boven zit ik Akrum. Volgt hier een protest uit. Het wie krap. En daar komen nou al je orenscootjes aan. Het is Ljouwert die er heel mooi bij kan is. Een poer in de stad. Wat zijn zit er tussen? Mij net draait, denk ik. Net eerder dan... Maar hij zit er weer bij. Ja, de binnenste weet ik eigenlijk net wie dat is. Dat dat Jouwer is. Van die treien. Die nou met Onnegit. Die had vrij ziel. Die kent er omheen. Komt Wollo stuurboord. Dat is de Jouwer. Ja. Ik er heel die knap erbij. Zeker. Dat is de vijfde, denk ik. Ja. Jouwer 5. Dan komt straks wat zijn als zesde om de tonnen. En daar achterom komt Ljouwert. Die had ik een mooi eind ophellen hier. Want die zie je
nog mooi lemmer en mooi veen wie die als laatste uit de startblok. Zeker, ja. Nou ja, gewoon. Er tot nu toe aardig terug in de zak is, dat is toch de Langwarder. Ik weet niet hoe ze nou om de boei komen, maar... Langwar is een hele mooie oorzaak, want ik snits is daar al om de tonnen haast. In Drachten zit deze Sittelkoor ik wat in het vaarwetter. Derde lemmer zielt nog net echt vooruit. Dracht. Dat zie je in de plak. Nou om de tonnen lemmer. Drachten om de tonnen. Al deze nou Langwar. En die hier toch een hartstikke mooie start. Hele die mooie weer start. als het tweede treden om de bovenste tonnen heen. En zak het heel dal aan uit achteraan. Harmenbrouwer van Langwar. Huzem is er. Had hem ik net aan deze slag. Ja, nou kom ik over disciplines tevoorschijn. Hè? Boothandeling, zoals ze dat dan nemen. Het onloeken en het weer loslitten en de goede slagziekje in Huddewien is wat oorzaaks mijn licht waar. Hele mannen. Sluit dit clubje en dan heel naar achterom komt nog het veen. Maar die hebben we nog lang net in beeld. Dat denk ik niet, nee. Dan voor de volgende neem ik het maar even op nog. Het wie je als eerste Jennewoord om de tonnen. Daarna Grauw tegelijk met staren en akkeren om de bovenste tonnen. Jouweren erachterom. Wat zijn Ljouwert, Snits, Drachten. Zie je de plakje Lemmer. Alve Langwar. Tolve Huzem. Tredje hele mannen. En Viertje het veen. En daar zullen we de Gerben van Maan, het scootje van Heerenveen, nog kruisend terug de Vaderwiense scootjes. En dan moet ik nog oppassen. Want je, hele mannen shirt hem misschien net onkomen. Maar daar is nog ruimte genoeg. Ja, nou, dat gebeurt genoeg, Pieter. Zeker. Ja, dat is, dit is even, denk ik, een leermomentje. Ja, dat is, ja, en wat betekent dat voor het klassement? Lemmer achterin, die had natuurlijk nou net alweer wat ophellen, maar had ik nog een oortrek die net zo heeg is. Die zou deze dan nog als oortrek Grauw luidt op het tweede plak. Maar ja, Jennewoord is net starten. En dan luidt je op de eerste plak. Maar ja, daar is ik nog een protestje in hem. Nou, het wordt naar het, ja, als het straks de finish wedstrijd, dan weten we denk ik heel wat meer. Hoe het, de situatie erheen leidt. En bij Grauw is ontprutsen dan natuurlijk. Er moet nog wat gebeuren. En hier is Sietse Brouwer, de eenzame strijder. Eerder wat mis, mooi tuig van Grauw. Ze zijn druk aan het sjenen, want hij weet wat met touwtjes aan het pion. En ik hijk hier snel waarschijnlijk voor die oren tonnen. Want die is duidelijk, dat is de betere kant, hè? Ja, nee, het is meer de camera die draait dan dat hij draait. Dus dat verrievel even. Ja, die slag pakt het best uit, Pieter, toch? Nou ja, de tweede keer wel, hè. De eerste keer toen kwam Grauw er toch wel heel goed uit. Maar deze tweede loop wie Jennewoord eigenlijk, nou die weer heel zeker, ik weet niet, er gaat iemand tussenuit, dat is Jouweren volgens mij. Wat mij gebeurd is, of wat oors, of dat er wat is dat ze denken we moeten, of ben die al, nee die ben er net om beton. Nee, Jouweren is even omheen geweest en is nou ik weer zakken. Bij Van der Wien nou, zeg maar. Zielde er wel
even misschien wat verdedigend Dat zo kennen. volgens. Ja. Want in die lijn daarvoor. Hier zorgen we de achterhoede. Mooi de Zwan links, Huzum, Drachten en de hele mannen. En Veen is wel een heel eind achter. maar je hebt wel vrije wiens. Hè? Ja. Dat zeggen ze altijd, dat je zag zielematen. Hij is helemaal gelijk. Hij gaat wel bij de bakboordslaging, zeg maar. Dat richting Eerlehuizen, hè? Ja. En nou pakken ze hem beter op. Wordt misschien ietsje minder hut. Zo kennen. Want Hij is nou wel weg van dat. Ja, Jenne Woord is daar natuurlijk voor. Tenminste, dat lijkt mij raar dat hij. Maar even de ronding zeg maar, van de boeien, dan is Grauw weer toch met wat om de boeien. en we binnen natuurlijk ik tiegen als keer nou het verhaal van Gerard Pietersma. Zo die, hij mag het gewoon net zien hebben. Nee. Want oors dan ziel je net terug, toch? Nee, Dan ben je toch, want oors heb je nog een hele wedstrijd om in te hebben. Ja, want dat je klopt. verzorgt het wel onlemmer. Maar Nee, wij, die hebben bij hunzelf, of ze het toch van nou ik. Nou, maar dan hier ze de protestvlaggen, dat denk ik voor het nadelijk niet. En we hebben dat ooit eens een keer eerder beleefd, dat iemand toch al bij de start van ja, maar je kan wel wat zeggen, maar ik ben net de betierd starten, dus ik in er het zin in. Dat, ja, maar ja, daar zit toch een vlagje loeken maar dat denk ik. Als dat dan heeft, want dan heeft het in principe in de commissie. Dan dat protest. Nou, en dat wie net zo. Dus het is toch bij mij net anders dan dat hij toch het en net weet dat het de betierd starten is. Maar de kerst toch zien, hè, zoals de vloot, hoe die dan erbij leidt dat degene die juist er weer achterin zielen, die zielen nou weer voorin. Ja, Grauw is natuurlijk juist heel goed en al een keer heel goed en Joert is er weer bij. Dus dat is prima. Maar dat toch weer een grote verschil. In de Zuidwesthoek is nou voorin. Pieter Meter is voorin, Bazijn is voorin. Dus dat is toch wel weer een teken dat het toch heel wisselend is in de vloot. Ja. Ik heb wel het idee dat het een beetje stiller, of tenminste een beetje de Grauwste zou varen, zo dan is het denk ik goed, heel goed in de macht. Ljout, die zit er vlak achter. Of vlak achter, misschien is het een beetje vertekend. Maar dat ik hartstikke goed meehoort. En de man, het is wat, nou hij zit alweer een hele dikke job hoor. Maar het is wel een prachtige, mooie, dikke topschool. Tussen 4 en 5 denk ik ongeveer dat het op dit moment is. Dat is het nou weer natuurlijk. Hè. Dat is wel de gatebaan. Dat je op een gegeven moment de kansen krijgen kennen om twee kanten nu te kennen. En daar terug is het aan het eind van de rit weer even nou wat zien hoe ze dan uitkomen bij de bopperste boei. En Gerard is toch weer de stuurboordslag in gang. Jenne Woord. En die had er denk ik van de vorige keer een heel goed gevoel van oorhogen. ja, ik hoop dat hij dat gevoel houdt. Want Zal liegen, dat denk ik haast wel. Maar je weet het niet. Het is iets wat je eigenlijk net eerder betekent kennen dan wanneer het spul weer bij de bovenste boei is. Wien ligt het ietsje, Ja, het is ietsje aanom, hè? ja, klopt. Hij is wat constanter, denk ik. Het is Dus het sleeboordje hier op een vakgroen hoeft waarschijnlijk net ontwerkt. Ja. Want laten we dat even. je hoeft maar één te treffen natuurlijk. En dan hebben we het hoe het omslaan. Ja. Het is nooit leuk, maar de commissie, de SKS, had altijd sleeboorden op het wetter. Ja. Dat ze er gelijk bij binnen. Hè. Soms is het ook in een minuutje
stiert de boord weer, stiert het scootje dan weer oranje. En kan ze soms ja, ze mooi dan net met trots zielen, Nee. maar het zou theoretisch soms als het kende. Zo Vond snel. wel, ja, dat is zo. Kennen we wel lang. Maar de skippen min op het heden. Je wil graag natuurlijk dat het zo gauw mogelijk weer doorheen komen. Maar ze hebben wel, wel hartstikke dicht natuurlijk. Dus, hè, we hebben, Want snel oranje omdat ze oors zinken kennen. nou ja, dat, is ook, dat kan gebeuren. Dat is wel eens bad. Ja, daar is weer in. Links in de sjuggen we toch hier een heel plot lezen. Ja? Daar komen nog behoorlijke windvlagen. Het is maar een heel iets stipje. Maar daar staan nog mooie poesters in. En nou kiezen ze er toch voor een heel deel. Ja, er is toch een heel verschil, hè? Ja. Ian dwars door de midden, sjuggen we daar. Jenne Woord, die had ik deze wal, een bakboordkant keer. En daar helemaal onderin bij Eerlehuizen. Daar sjuggen we een hele rij zielen. Die fjouwen, die zal daar toch, daar zal grauw ik bij wezen, denk ik. Ja, daar ben je dan nog wel dik in, hè. Maar het is net als zij. Ik heb zeker het idee dat San als Jenna Woord eigenlijk al te 4 zielt is nevens de boei. Want die rent mij die vat mij een knik in de schoot, zodat we dat dan nemen haast naar die boppers de boei daar. Ja, dan Het is wat ziek je dan, hè? zie hoe je het naar de goed wien is. waar die bij komt. We hebben het naast de skippers de hele tijd ook over de adviseurs aan boord van alle verschillende klassen. En een van die adviseurs is Pieter-Jan Posma. Een Olympisch zieler. Een paar keer met de Olympische Spelen. Mooi die dus. En ik word kampioen. Maar waarom staat hij nou op een scootje? Ja, dat is een lang gekoesterde droom. Om natuurlijk met de mannen en 14 man hier op de meren van Friesland te varen. Is echt grandioos. Ja, best wel een geniertje? Ja, enorm. En ik had dat al als jonge al. En, met de prachtige scootjes dat ze varen en dat dan het hele spel met de wind en de strategie. En dat met z'n allen doen, dat is echt genieten. Ja. Dus is mooi lang waard, dus is dus naast Harmen Brouwer. Wat dorst? Ja, dat is adviseur. En nou, ik moet wel even zeggen dat Harmen is een hele goede schipper, maar ook iemand met power. En even wennen dat samenspel. En dat samenspel, dat afstemmen, dat gaat steeds beter. En dat geeft veel vertrouwen, ook naar de tweede helft van de week. Maar dat had ook wel even tijd nodig. Maar heel blij dat ik met Harmen mee mag. Maar was het dorst door bepaalde slagen? Of bepaalt Harmen dat? Hoe gaat dat? Ja, eigenlijk doen we natuurlijk zoveel mogelijk samen. Maar Harmen heel vaak, die zit een beetje onder bij het schip. Kijkt naar de fok en dan heeft hij niet het overzicht. Dus eigenlijk wat ik probeer te doen is zoveel mogelijk windinformatie geven. Als de vlaag inkomt, dat hij al een beetje kan sturen. En de slagen. Waar gaan we door? Of kunnen we erachterlangs of voorlangs? De tactiek. Ja. Maar nou draait een scootje natuurlijk volle stadiger als een Fin. Nee, maar ik heb natuurlijk heel veel verschillende klasses gevaren. Ook wel wat grotere boten, 2 keer zo groot als dit. Maar wat je ziet dan de karakter van de klasse. Dat je dat even moet leren kennen. En dat je dat moet leren kennen. En dan gaat dat wel. Maar het is niet een 1, 2, 3 dat je van de ene klasse naar de andere klasse kan gaan. De scootjes is echt een vak op zich. Ja, een vak op zich. Dus Jenne wordt nou als eerste maar een heel groot gat om de boppen te tonnen heen te gaan. Maar Pieter-Jan Posma zielt bij die zoon Harmen onboord. Hij hier, het is een man met heel veel power. Wat bedoelt het dan ermee? Nou ja, hij zei dat wat in de voorzichtige zin van waar maak ik op denken. Ja, nou, zo is het net. Maar dus Harm is een emotioneel man. Dat zeg ik altijd pas aan. Dat heeft denk ik waanzinnig wil jaren kennen. En dat is zijn power. Dat is gewoon hij leidt. Hij is gewoon heel open, laat ik het zo zeggen, in de dingen die hij doet.
En ja, dat is nog een keer zo. Daar moet je een beetje rekken mee houden. Ja, u ziet ze daar wat oorzien. Die is wat rustiger. Het is een tweeling, maar je zoon zei ze van, ja, doe maar. Pieter die draait, Pieter maakt het je goeie, die gaat voor Groudel, dus die komt als 2 tonnen. Dat is goed nice voor het scootje van Akkerum. Ja. Nou, een hele minne serie. Want ja, Jere was altijd wel bij de kanshebbers voor het kampioenschap. En ja, hij stiert nou op een 11e plakje zo'n beetje. Ja. Dus in het klassement dan. En hij zielt er goed terug in. Het lijkt het wel dat het hele klassement een beetje op de kop komt. Ja. Ook de grauwsters nou dan, die zielen goed. Maar toch, hier met grauw, ik zag dat het toch even was wie dat je denkt van nou, ja, hij is bij de eerste bij de tonnen. En dan rent er wel voort. En dat doet er dus nou goed, ik ben net. Het is, hij zielt hartstikke best, hij zielt hartstikke goed. Maar het is correct of hij het gevoel van, ja, het is toch correct net de grauw van 2019 of 2018. Zuidwesthoek die komt nou als 4e tonnen, die houdt ik hartstikke goed stand. Jouwer zielt ik weer goed, komt dus 4e tonnen. En Ljout, die zielt ik als een... En ja, daar hebben we de oranje wimpel ik al, hè. Die zit hier achter de Jouwer. Dat is Lemmer. Die zit hier zo even naar het 6e plak. Albert Visser, een valse start. We nemen het nog maar eens even. Hij gong Wolverom onder de linie, want er weer nog een. Dat is Jenne Wout, die zielde terug. En ja, hij maakt wel een hele romme bocht, maatje. Maar hij is voor een hele grote groep nou. Die zielt een heel eind voor daar. Hele goede wedstrijd. Ljout. En de Sean. Dan zak het wel zijn toch, ik werd even, ja, die zak het nou toch, ik werd naar achteren. Wat zijn? Ja, oei. Dit gaat goed, Hij is gewoon stuurleers en gaat nog maar correct achter. Hij kan gewoon net door de wien komen, door die opzitter. En het gaat nog maar correct goed. Het opstekken van wat zijn. Hoe het achterdek van Drachten heen wie dat, die nou al om de tonnen is. Huzum is ik wat alles zakken. Ja, die is nou niet jochende. Om de tonnen. En wat zijn probeerde het nog een keer, maar ja, dat... Die zit nou snits heel boord de was, want die kwam ik, hoe bakboord kwam die net in de tonnen daar. Ja, die komen nou het zingen als al door mijn tonnen. Wat zijn, maakt het hier een hele lastige manoeuvre voor een heel soort scootjes. Geen gang meer, eens gewoon stuurleers. En daar pas komt Harmen Brouwer. Ja, die had hem jood net. Het is nog net onder praat. Ja, dat. Die van de week even hoort, maar hij zakt het er nou helemaal terug. Maar ik nog zijn eerste hier. Dus dat is ik zo. Ervaring op dwan. Zien de verwachtingen ik wel aardig heeg bij hem oplijnen. Ja, dat klopt. Ja, goed. Hier heb een mooie wedstrijden al zielt in het seizoen. Lemmer Ahoy vind ik toch een van de wedstrijden die je mooi tellen kennen. Dat is dat wonder. Hè? Dat ja, is, die ja, wonder. klopt. En de waarheid dat ik hoort. Maar toch, ja. De drukker wat te volle op? Ik heb geen idee. Ze hebben morgen wel even te ziel geweest. Dus ze zijn hartstikke tevreden. Dus ja, dat ben dan weer de oren dingen natuurlijk. Maar ik denk net dat er haast niet tevreden is. Dat er, we hebben het valskip is. Ja, ondertussen willen we haast een uur aan het zielen op de Vluurzen bij Elehuizen. En we nemen maar even de tussenstand weer op. En ik maak het toch bij elke boei toch maar weer even nemen. Jenne Wout voorop, maar vals starten, net weer omgang. Op het tweede plakje, Akkerum, Treije Grauw, Fjouwer Starum, 5 de Jouwer, 6 Ljouwert, 7 Lemmer, 8 Drachten,
Njoggenhuizen, Sienwoord zijn, halve snits, 12 langwaar, tredje de hele mannen en nog heel tijd achterover het veen. Mooi. Sietse Brouwer en die zullen we hier nou omkomen. De kotter is al aan het bewegen, maar ik neem aan dat ze nog wel een paar rakjes gingen, want het is toch prachtig mooi ziel daar. Ja, daarom. Maar hij laat ik nog lang net, dan moet er nooit midden varen. Als ze zo'n in de midden, hè, boven van oude hele huizen rekken en steeds maar heel wijd rak, daar zullen ze de finishlijn erin lezen. Ja. Dus hij ziet gewoon even een plakje aan de kant. Daar is het veen. De eenzame strijder op de Vluizen. Even alle spul in de ties. Moest één verjocht in de wien. En nou gaat het alweer wat soepeler. Dus, het is daarvoor in de middenmoot. Het is wel weer spannend. Het is een soort wisseling weer. En hij komt er hier toch weer heel goed uit. En dat is de Lemmer. Die heeft hem gewoon heel goed aan de praat. En het blijkt nou dus ik wel met alle wien dat er hem goed aan de praat heeft. Maar voor Sjurrit Veens zeggen we nou ook even heel van Boppen al. Die zit in het vader Wiense rak. Maar het lijkt wel haast dat ze of ziet hij, hij ziet het nog even in het hele Wiense rakje. Ja, dat hele lietse stukje. Ik denk van wat had ze er scoort nou, maar nee, hij mat nog even om die in de tonnen heen. Kijk, is er nou. Ja. Maar je kan wel zien dat, daar ben ik een paar skippen bij. Die rennen goed, maar rennen ik wat minder. Maar als dan wel zijn heeft, dan en snits ik weer goed. Ja, dan zijn juist er voor ze tweede. En nou deze, het zien een halve. De eerste skippen varen bin alweer onderwijs in het kruis. Ze binnen on het slepen mooi een boei. Dat is de blauwe boei en dat betekent dat de wien waarschijnlijk een beetje draait is. We weten net dat die tonnen erin komt, maar dan kan ze mooi een blauwe boei, kan ze de baan een beetje verlezen. Hè? Ja, klopt. De Jouwer. Ik weer een hele mooie wedstrijd. Oei, ja, dit is je zegt het al, maar die loerten, hoe gevaarlijk dat is. Ze kan ik samen brekken, hè. Dat flapt er voort. En dan flapt er vak oeren vast daarin en dan alles in de ties. Ze krijgen me nog net in. Krijg je nou het idee dat ze maar uithellen hebben. Dus ik weet ook net hoe ver dat ze van die ton houden binnen. Nee, ze doen geen. Ze binden haast. Het is grauw hardvol die kant uit. Ja. Je zoon zei van, nou ja, elke keer dan kom je ook een beetje. Ja, ik weet wel, had de oren de stuurboordslag ingingen. Ja, dan weet je haast 100% zeker dat je net verder komt. Dat hij denkt van nou, ik probeer die toch maar weg, die bakboordslag in, want ik ben hier moederziel linnig. En als ik het gelokje eens even heb en ik krijg het alles even wat over, dan kijk ik wel bij eens even wat vooruitschadel in natuurlijk. En jij nou de woord die doet dat weer precies zo. Zat er daarin wezen de... Ja, en hier is de vlaag. Hier wordt onjong maar een fluitje. En dat de boppentonnen wat verlaaien wordt. Dat betekent dat de wien wat draait. Dat waarschijnlijk de blauwe tonnen ietsje meer in stuurboord kunnen. Of nee, het kan ik niet bakboord wezen. Dat is bij zo wat meer naar het westen daar. Ja. Dan komt hij iets meer die bakboord uit. En nou weten de skippers, hier is die boei. Die baan verlaait. Nou weten die skippers al gelijk van ja jongens. Zo moeten we het rak onzielen. En dit maakt natuurlijk ik de eerste skippers als jongen hebben. Een fluitje erbij, een vlager erbij. Ljouwert, ik in het kruisrak. Komt heger uit onder die tonnenronding dan de Zuidwesthoek. Willem Zwaga. Jouwer is ik de Zuidwesthoek voorbij gegaan in dat van de Wiense rek, zeg maar. En die kamers vierde droom volgens mij en Jouwer de vijfst.
Nou, maar het onder de wien ging weer. Die Jouwer keert en Zuidwest ook 5. En Jenne wat voor de wien. Ik denk dat het grauw is, maar... Dat mag wel, want dit is bij hele huis. Ja. Ja. Het is mooi dat die vakantiehuisjes er staan. En het is Jenne Woord die orenkant uit keersen had. En ik Akrum die kant uit tussen Silverchen en Lemmer volgt dezelfde route als Grauw. Juist. Het is nou mooi zien dat de Jousters in wezen onder de Zuidwesthoeken waar je kniepen, zeg maar. Dus ze kennen Heger. Beide grote skippen. Beide maakt het een beetje van Rommer en Jipper Wetter. En iets net te heeg. Hè. Er zijn als koetjes die nog heger kennen. Ja, want hier zeggen we dat... Ja, nee, je schakeling we even nu naar de hoort. Dit is Zuidwesthoeken en Ljouwert. Ja, die zitten het Simmergoor te kniepen om... nou ja. Maar hier, ja, het vertekent wat het beeld. Maar het is Lemmer daar die... Nou, achter Grauw, dat ben wel een heel soort meters nog. Maar Lemmer komt er aan. Dat is de runner-up, Hewitt. Ja. Hij zal mooi hand en tand zien gouden wimpel. Nou, we nemen maar goud nou, hè. Ja, dat is goud. ja. Zien oranje wimpel verdienen willen als klassementsleider. Maar hij juist er op kamer ik helemaal uit de achterijn waai. Dat op lang waar. En toen waren er ik nog weer vierde. Dat is... En dan heb je wat macht. Hè? Dat hij je nedig om kampioen te worden. Dat Skip Hutterint. Dat je ik eens mooi een mindere wedstrijd nu voren zielen kennen. Jenner, Woord en Akrum. Die hebben het slagje nooit boppen maken. Eerst nooit hard Skip. Naar de Gaasmer die richting uit. Dat door de meesten. Hè? Ja. Het is de hele tijd ijzerlinnig. Grauw en nou Lemmer die er door. Maar de meesten kiezen allereerst voor de stuurbeeldslag. Daar is Juve Grauw. De vorige keer, de vorige route, toen die Ljouwt dat ik. Die ging ik die bakbootslag in. En dat pakte toch van Ljouwt wel goed uit. Ik bedoel, zo'n de plakje kwamen ze om de tonnen. En de loop daarvoor, wint ik zo'n. Dus wat dat betreft is dat wel goed betekend, die bakbootslag. Maar we kennen dus deze dat in feite alle slagen... Ja, dan is het misschien maar een windskiffing of wat ook maar dat de baan er heel mooi in loopt. Ja, zeker. Ja, ik heb wel het gevoel dat Jenner Woord elke keer ten opzichte van die kant van de bakbootslag, dat hij er elke keer wel wat groter maakt. Ik ben nou wel benieuwd met Grauw en Pieter Meter van Akkerum hoe dat nou uitpakt. Want die komen denk ik wel heel dicht bij elkaar. Hè? Die ziet ik naast elkaar om de onderste tonnen. Ja. Beide aan de andere kant uit. En dan. Ik heb wel het idee dat de wien wat constanter worden is. Constanter iets minder. Iets minder wien. Dus maar die gijpen ben ik niet meer zo heftig. Nee, dat klopt. Jennewoord op kop. Ziele scootje. Mooi stabiel. De Grauwsters. En hier de Grauwsters. Uit die orenhoeken waai. Piet. Het Gerrit Pietersma toch. Ik weet niet hoe dat nou ten opzichte van de tonnen leidt. Maar wel een heel groot gat maken. En die tonnen is wat meer nee. Bakboordgong. Ja, ik denk nou. Dus, Pieter die leidt op bakboord. Dus die gaat er wel weer verdeel. Hij houdt goed stand, Joet. Ten opzichte van Grauw en in de snelheid. Nou ja, hij is Grauw ik voorbij gong zelfs. Hè? Dus de Grauwsters leiden even op kop. Ja, dan wordt hij maar nog een keer draaien, zeg maar, om bij die blauwe boei te komen. Dus het wat omheen bracht, ik denk omheen bracht
van de wien dat ze de blauwe boei wat meer naar de gasten gebracht hebben. We benijd dat de vlaggen er nog in hingen bij Jennewaard, de protestvlagen. Daar is de blauwe ton. Akkatsasjocht denk ik net, Hilke, want ik zie niks wapper in de meeste. Dat ik kan toch gauw zien op deze kant, want dan moet aan de bakbordskant in het wand moet er delhong worden. Het is verplicht om bakboord, want ik zeg hem van de week al een keer om stoelboord hingen. Oké, ik heb net meegekregen. Ja, we zullen geen vlagen meer bij Jennewaard erin. Dat betekent dat grauw een beetje ziekhelje kan. Dan die druk er een beetje af, want daar zit je toch iedere ronde even uit te sjen. Ja. Dat die van hazen me nog in, hazen me net in. Maar de beelden van u is mooi. Ik broekte weer in de protestkamer dit hier voor het eerst. Ja. En ja, wij konden toch net als mij. Ik wil zien dat hij net echt hinder had. Nee, hij kon ik net rijden, laat ik het zo zeggen. Hij had denk ik wel. Ik weet niet hoe het nou met Jennewaard is. Misschien is het er nou wel achterkaan. Dat zie je wel omzielen, maar. Dat ze te betiet binnen. Ja. Dat ze denken van nou op die manier wil ik net een protest uitdelen. Nee. Het is Wossa natuurlijk en dat had ze correct ook al zijn. Als een boord te betiet staat, ja, dan verliest hij net zijn ruggen. Nee. Dus het protest hier wel in Tjenne mocht. Ja, klopt. En hier grauw op erin kennen. Juist. Ik had want hij is wel te betiet starten, maar je verliest net je ruggen. Nee, oké. En laten we het hier even door haar. Pieter Meter van Akrum. Ach, hij kent altijd zo mooi opzezen. Hoe een beetje schouder ophalen. Nou, we schrijven dit jaar af. En wat ik maar hij zielt er jongen toch hartstikke mooi bij. En zal ik heel blij wezen en mooi een dijprijs. Hij gaat er achter de weer. Ja, achter grauw. Dus hij houdt het plakje weer ongrauw. Hier is een hele mooie street. Ja, prachtig. Geen risico. Dat moet ik net. Maar het enigste wat er eens wel is een dial win ik, denk ik. Ja. Ah ja, goed. Het gevoel bij Pieter nou, ik denk ik, is dan, ik kan toch mij komen als er wat wien is en ik ben goed voort. Dan kan ik stand houden. Ja, dat is wel een heel fijn gevoel natuurlijk. Maar misschien wil Pieter wel helemaal net dat stiller wordt, je. Nee, ik denk dat hij... Leed maar waaien. Grauw. Nou, als eerste om het tonnen. Als we Jennewaard naar mij rekenen. Ik reken hem nog wel even mooi. Dus grauw 2. Pieter Meter 3. Om de blauwe tonnen. De baan is wat verlijn. We hebben wie er nou 14 die tonnen komt. Want hoe het nou met de lemmer komt. Dat ze goed gokt hebben of dat ze... Want daar schuren we de jouwer en daar wordt het heel spannend mooi de lemmer straks. Die komt je straks nog links uit beeld waai. Daar is de lemmer en die geeft het voordeel. En het is het lemster scootje Albert Visser die al opscoot naar het 4e plak. Fantastische wedstrijd. En dan kennen we, ik laat ze maar wel een beetje... Deze tekenen de kampioenskandidaten, om welke het waard gaat. Ik zet me heel op een vissering. Ja, dan best misschien wel heel tegenbaar. Ja, maar dat heeft wel, dat hij bewezen, nou we hebben bewezen dat er heel goed het spul aan de praat heeft. Ja, dan gaan we ze krijgen Pieter-Jan Posma als adviseur al aan het ontwut. Maar er is nog een orenadviseur die ik al jaren in alle soorten boorden rondzielt. De Nestor van de vloot en die ik wel vaker op scootjes is te zien. En dan hebben we het door Harry Amsterdam. Met hem praten we er even. En hoe komt hij nou op het scootje van Lemmer te landen? Albert die vroeg mij. Al een paar jaar geleden. En toen kon ik niet vanwege Sneekweek en dergelijke. En vorig jaar had hij mij weer gevraagd. En ik zei, dan ga ik het een keer doen. Toen viel eigenlijk, als we gezeild hadden, viel de hele SKS voor de Sneekweek.
Ik zei, dan gaan we dat doen. En Albert is een hele aardige vent, dus die kun je niet weigeren. En ik had er best wel een keer zin aan om weer een keer mee te gaan. Het was voor mij ook al jaren geleden dat ik binnen de SKS nog voer. Dus het was leuk, ja. Je bent echt een autoriteit op zielgebied. Eigenlijk alle klassen, maar vooral de regenboogklasse, hè? Ja, al sinds 74 vaar ik in de regenboog. Ja. En dat is wel mijn boot, ja. En nou een scootje. Wat is het verschil? Ja, het is een heel groot verschil. Ja. Maar ik heb natuurlijk wel de nodige ervaring met scootjes. Ik denk dat ik in mijn hele leven wel op 25 scootjes heb gevaren. Te beginnen met in 73 bij Jan van Akker. Hetzelfde jaar dat Douwe Visser ook aan boord kwam van de Sneekenpan. Dus in al die jaren heb ik al heel veel scootjes gevaren. Dus kijk, het spelletje is hetzelfde. De tactiek is eigenlijk hetzelfde. Alleen ja, een scootje is wat groter. Je moet even rekening houden met grotere afmetingen, wat trager draaien en al dat soort dingen. Ja. Maar verder blijft de tactiek, het spelletje blijft hetzelfde. Ja. Nou, Johanse Krekkeloer de Snitswieken, die begint weer. Ja. Wat betekent dat voor jou? Bloei je op het Lemse scootje of doe je mooi aan de Snitswieken? Nee, ik doe mee naar Sneekweek. Ja, dat is, ik maak daar waarschijnlijk wel een aantal mensen blij mee dat ik wegga. En Albert misschien niet, maar Albert heeft een goede vervanger, Bouke Kuipers. En die is jaren geleden ook mee geweest en die valt voor mij in. En misschien dat ik de laatste dag, de vrijdag na de Sneekweek, de slotdag van de SKS, dat ik dan wel weer meega aan boord. Maar ja, ik heb van tevoren al tegen Albert gezegd, Albert, dit jaar vaar ik niet mee, want ik heb een Sneekweek. En toen zei Albert, nou dan ga je maar een week mee. Nou, ik zei, dan gaan we dat doen, ja. De Snitsweek is belangrijker als het SKS kampioenschap. Ik noot je hem boven in het klassement staan. Ja, kijk, ik wil de Sneekweek niet missen. Die kan ik niet missen. Maar ik wil niet zeggen dat het belangrijker is. Ik denk dat het scootjesielen belangrijker is. En zeker nu er bovenaan staat. Dus ik ga wel met gemengde gevoelens stap ik vanmiddag op. Dus dat wel. Maar ja, de liefde voor de regenboog blijft. Ik moet ook teamzeilen. Holland-Friesland is ook niet onbelangrijk. En we draaien dit jaar weer heel goed mee. We hebben net de Kaagweek nog gewonnen. En dus ik wil ook wel proberen om hoge ogen te gooien in de Sneekweek. En ik heb tegen Albert gezegd, stel voor dat ik op de woensdag de Sneekweek al in de pocket heb, dan kom ik donderdag naar Lemmer. Maar dat is natuurlijk wel, dat zal wel heel mooi zijn, maar dat is nog wel een dingetje. Ja, een dingetje. De liefde voor de regenboog. En dan had Harriet Amsterdam het net over die mooie kleuren die onder de hemel staan. Maar dat is een eenheidsklasse, mooi ziel. Prachtig mooi schip. En ondertussen hebben wij wel even een tussenklassementje. En dan beginnen we maar een beetje achterom. Want het is het vingen dat er ja toch langzamerhand weer een beetje bij kroept. Hij schudt nou alweer de achterste scootjes. Snits is helemaal zakken. En de hele mannen ziet er al. Dus het is toch weer het vingen. Die aansluiting had met de rest. En alle scootjes binnen alweer om de ton heen. Zelfs al een perel waarin het ornamiese rak. Maar ik neem ze even op van de tonronding van voor naar voren. Dat we hier 1 januari 2 grauw, 3 akrum dicht bij elkaar. De 4e de Lemmer al. 5 drachten, 6 jouweren, 7 ljouwert, 8 wordt zijn, 9 staren, 10 huizen, halve langwaar, 12 snits, 13 hele mannen en 14 het vingen. En dan drachten en die jouwen die zitten heel dicht bij elkaar. Hè? Maar drachten zielt ik weer goed mooi. Ja, zielt wel goed mooi. Kijk nou wel zien dat, ja, hoe is het mogelijk? En dat toch Zuidwesthoek in het begin tred 40 tonnen. En die zakken nou toch weer gewoon naar het 9e plakje daar weer. Of zelfs het 10e misschien wel. Maar het is ja, dan denk ik, nou, dan zakken er toch weer terug in. Komt het dan terug dat het wat stiller wordt, dat het dan toch zo gauw verhoren dat je het schip dan in wezen op die ene manier dan niet eens net meer onder praat. Hè? Of ja, heel raar. En Lemmer, dat is natuurlijk ja, dat is heel uitzonderlijk. Maar door het gelijk drachten die doet ik weer heel goed mee. En Leeuwt ik. Had ik weer op zijn 5e, 6e zand plakje stand. Wat zijn die ze straks aan nu verdiend hebben die tonnen. En dat eigenlijk iedereen in paard lei.
die scharrelt nou toch weer naar het 8e plakje daar. En ja, dan ben ze er toch ik zeg maar weer bij. Het is heel wisselend. En ja, Langwaard die had nou zijn plakje daar ik wel wat ze net, denk ik net graag willen. En Huzum, die juster en jij juster, ik heel goed zielde, is nou weer 11e om het tonnen. Dus die scharrelt nou weer achterin. Het is heel verschillend. Het is ja, prachtig om naar te zien. En dus de Graus die doet het hartstikke best. Die zielen nou ja, eigenlijk altijd voorin om hier een zwak in hij. En Lemmer doet het hartstikke best. En daarna is het toch heel wisselend. Nou, Jenne Woord maar we natuurlijk je het net vergeten. Want die is er natuurlijk in die eerste 4 weken heel goed bij nog. Maar het is nou wel even de vraag, wat gaat er nou gebeuren met die start? Ja, nou, dat ken het hoor. Dan, wij hebben het bordje Alve konden we net zien, maar het bordje Fjouwer konden we wel op de camera zien. Dus, het is even de vraag van, ja, zitten ze maar nou, dan is het wel zo, denk ik. En dan denk ik net dat ze mouw zitten, als ze aan het finishen zullen. Het hoeft niet te betjutten. Dan kan het alsnog afknald worden, zoals het dan zitten, alles zitten, dat er wel finished wordt. Maar dan kunnen ze alsnog een OCS krijgen, on course line start. Sure. Dat is een internationale term. Hij ziet dus aan de kant van het parcours, zeg maar, van de route op het moment van het startschot. Betjut dus dat hij te betiet weer. En is hij dus disqualificeerd. Dan kan hij altijd letterlijk nog krijgen een knal of geen knal, maar voor de duidelijkheid zou het voor u mooi wezen dat ze net overzitten als hij een valse start hier of een OCS, dan weet je het gelijk. Dan is het duidelijk, hè? Ja. Maar het wedstrijdcomité had hier de beslissing over. Liek het nou, hè? Zo zie ik, ja. Krijg je zuiver een kantenmeter meer tuigen, ja, hè? Het is zuiver net eerlijk. Nee. Nog een scoortje erom. Dan kerst ik nog wat broeken. Hebben het over de oranje leiderswimpel van Lemmer. Die goeie zaken doet. En natuurlijk Grauw. Ja, ik hele goede zaken. Zeker. Want de punten in het klassement is nou zo dat Grauw op 11,8 punten staat. Zijn slechtste wedstrijd is een 9e. Ja. En Lemmer staat op 9 punten. Nou, die is hier juist de minste. En dat wie een 5e. Ja. Dus die zullen er nou 4 puntjes bij krijgen. En dan zit hij op 3. En Grauw krijgt er 0,9 bij. Dan zou Grauw nou de nieuwe leider in het klassement worden. Mooi 12,7 punten. Ik mag maar zien dat Pieter dat plakje wel had. Hè? Want zo hoort dat hij de vorige rondes veer, Lemmer. Kent wel best wel wijzen dat er nou, ik daar nog wel heel dichtbij komt. Ja, want dan hebben we het op Pieter Meter. Ja. Die zich in deze strijd mengt om een eerste plakje. Ja, dat is... En dat is... Ik kan nou toch duidelijk zien dat het stiller wordt. Hè? Gaande wij nou de wedstrijd. Het had even, ik denk, uit de start wij naar de tweede route dat het even harder waait had. En dat het nou weer wat stiller worden is. Gaande wij de wedstrijd. Wat Venen er toch, met wie toch wel een heel lijn achter. Het zich toch weer wat in het achterlijn mengt. En hier Lemmer even 4 punten jong, maar die zou 3 punten krijgen. Want ja, natuurlijk. Jenne Woord valt eruit. Maar het kan natuurlijk, als we even alle scenario's erin hebben. Stel als er nou verjitten binnen het boert omheen te houden op het contraskip.
En Lemmer beroept zich, maar dan is er toch een protest tegen het comité. Waar het zo van, ja, we hebben het net zien, we het net weten, want het boert weer. Maar een scenario. Ja. We horen van scenario's. Dan bedoelt hij wezen Jennewoord dan. Jennewoord, Jennewoord, dat hij zei van ja, dat is een protest in het comité. Zegt maar van ja jongens, ik kan mijn waarom opnoemen net zien, want ik zou dat zeggen als het knal niet is, dan ben die ze bij Jennewoord bij ze ik scherp. Dan verrekijker onboord en Gis Glikschen. En ze weet het vaak, ik al. Hè? Zo van nou in ieder geval, dat we zitten in de gevarenzone. Dat het krap wordt. Hè? Dat je denkt van ja, zit ik wel goed. Ik weet niet hoe het er nou voor lijkt, hè? Maar ik bedoel, Lemmer die lijkt nou toch aardig heger als Pieter Meter van Akkeren. En als hij nog een keer draaien maakt, dan het hem volgens mij al. Maar dat zie je waasten bij de bovenste boei. Lemmer. In een ongeval, heel tijd, vanaf het begin. En je kent natuurlijk Sjen. Er zit een stuk heger als het Akkermenskoetje. Maar had hij die hechte neder, want ze zijn alweer onderwijs naar de ton. En ja, als Akkermen mooi zielt, dan had er alleen maar meer meters maken. Ja, dan wel. Dat zeker. En dat weten we hier wij net. Dat we waasten even constateren. Ik weet niet hoe het mij in een woord. Ja, nou dan. Grauw kroept wel dichter naar Jennewoord daar. Voor wat het wurg is. Maar Grauw laat ik wat leger. Die laat ik wat leger. Maar, en als de wien wat aanneemt, dan draait hij ik meestal wat. Jennewoord, ik ken hem nou correct net trekken. De bovenste boei. Dus die maakt nog een keer. Pieter gaat toch voor de Lemmerdel. Ja. Dat vertekent wel wat dan al hier. Maar dan maakt er. Hij kan hem weer wat opsturen. Ja. Natuurlijk, hij kende nog voordeel, maar hij deze meters had het toch pakt. Hè? Zeker. Dan had Pieter meter naar het kort, maar pakt maar de meters in het wetter. Ja. Dan was dan naar de ton en hij kent mooi heen. Dat wil dat Lemster scootje hoe zei. Het schip is ik Bosciano en Albert. Hij stuurt makkelijk. Hansje op een bolder en dan met een Hansje het schip sturen. Dat is toch, dan hij het schip in de macht. Het is nog een handje naar de ton, dus als hij dan die hechte pakken kent en die extra meters pakken kent, dan komt er heel dicht bij Akkeren straks. Ja, wat die gaat volgens mij nou had u mij een opzitter om het tonnen. Het dan toch nog wel een mooi gatje. Goed met het verhaal om wat er straks gebeuren gaat, maar die is er nou al om. Wat liep het? Ja, een heel groot gat. Ja, het is een groot gat. En dan ben ik benijd hoe lang we nog terugzielen. Dan zal het straks ik haast een keer onderwijs worden naar de finish. Of doen we nog een cruiserakje. Het zielt op zich mooi. Er zit nog een soort street in. Ja, hè? ja. Dus, maar Grauw het nou ik toch ik nou wel als het ware plak zijn en groot gat maken met de tweede en de vierde. Ja, die is Akkeren kwijt. Zoals lijkt het, maar ik Grauw met nog een slagje omheen. Dus. Maar is al een stuk dichter bij de tonnen. Nou, even pauze, maar we gaan nou Grauw. Die gaat nog als het ware om een tonnen aansten. Ik denk tenminste dat er wel draait is. Maar de wien is aardig verloren hier. Zeker. En Akkeren krijgt er weer mooier. We zullen het zien. Hij is dicht bij de ton. Maar ik nog alle hichten pakken, hè? Wat nog een heel eind, hè?
Want daar is Akkerem en die scoter voordeel, zoals het nou lieke toch. Ik ben benieuwd. Het vertekent... Nee, het is Grauw toch, die voor Akkerem. Maar zou Akkerem dan nog een keer omheen matten? Ja, dit is Huzum, hè? Die is nou correct in beeld hier. Dat is wat... Oh, dit is... nou, hoe komt dit? Oh, dit is het hele 4A-beeld. Ja. Dus de Grauwste die gaat er nou als het ware om. Ja. Dat krijg je mooi, die beelden 4A soms, dat vertekent het enorm. Klopt. Ja. En dan sjug je een wit scootje. Ah, dat heb nou ook een. Het is nou toch wel echt uit. Het is nou duidelijk. Gewoon. En dan ben we benijd hoe het in het gevecht om het tweede plakje gaat. Want Lemmer zit Akkerem, ik deun op een kont. Mag je hijsen? Hè? Nog niet? En dat is Pieter. Als Pieter hem nou herlijkt en dan houdt hij zijn tweede plakje vast. Dat is, ja, dat moet wel. Want Lemmer is ietsje via de troshield. Je rent haast mijn knik in de scoort nou Rom. Nee, die is zuiver wat de 4 shield. Heb ik nou het gevoelsmatige idee. Dat er nou haast zuiver mijn knikje in de scoort naar die bobste boei gaat. Naar die blauwe. Ja, Pieter kent een mooi heli. Pieter kent een mooi heli. Die had ik dus net een meter te 4 shield. En zei je het? Jazeker. Dat is hartstikke best. Maar alleen maar shield goed. En wij krijgen terug dat er risselwages maken wordt om de finish erin te lezen en de finishvlag te hijsen. Dat mat barre voordat Grauw het cruiserak in gaat. Ze gaan nog even tijd, of voor Jenne Woord zelfs, die er nog voor zit. Kip mooi nog net in de baan wezen naar de finish. Dan mat het al onjoen wezen mooi vlagen. En ik denk dat het grootste deel van de wedstrijd te strijden is. Hè? Dus dan hebben we een prachtig mooie dag hier op Eerlehuizen. We moeten dan in de middenmoot komen. En dat het daar heel de spannend wordt zitten. Dus ik neem maar even de eerste skippen die om de bobste tonnen kwamen binnen. Jenne Wout als eerste, 2 Grauw, 3 Akkerem en 4 Lemmer. Drachten had ik goed staan. Finish weer erin lijn. Ja. De Jouweren die zag het nou ik wel wat, want ik denk net dat hij die tonnen helpt. Want die liet hem onder Ljout en Bozijn draait er. Hij krijgt jongen. Dan moet er hem wel heel goed treffen, dat zou kennen. Dit wordt even spannend. Ja, en dan wordt er daar straks afdutsen en dan, ja, dan hoop je maar dat je die tonnen heli kennen. Tonnen heli kennen, want je komt even helemaal stil te lezen. Ja, hij moet wel de rond. Ja, hij had nog voorrang. Hij had nog voorrang, maar hij moet er rond te hebben. En hij stuurt hem op. Ljouw het met hem heen. En dan moet er de fok, die flappert al, die keelt al. Maar hij wordt gewoon voorbij zield. Dan komt wel zijn toch weer dat zegt om een tonnen. Hè? En met mijn opzitter komen tonnen heen. Hij had er nog wat gong in het skip. De geek uit nou achter. Geen druk op het achterskip. Helmout helemaal dwars erachter. En wrakselt de Jouwer zich om de tonnen heen. Maar hij bewolt was goedjes hem voorbij. En Klaas van de Meul op het 6e plakje. We hebben 5 drachten nog gewoon. En Klaas van de Meul wordt zo op het 2e plakje. Tegelijk met Ljouwert. En daarachter de Jouwer. De Zwaan is ik weer wat naar voren skarrelen, zeg maar, van Langwaar. Die het al of tol op de lijn. Hij het nou bij jochende. En als je in een mooie slag nog 3 scootjes pakken kan, ja, dan... Maar wat is dat dan, Ilke? Hè? Want dan, ik denk toch dat er dan iets is dat je toch zuilvoering, zeg maar, ja, dan toch maar een hudde wien. Dat je dan toch het spul er net goed op hebt. Want oors dan zak je toch van net zo botter op schild in.
het ken ik dat je de handling op dat moment dan net helemaal goed had. Nee. Ja, dat ken natuurlijk, en dat is altijd het leuke van het spul. Je kan nog 1000 factoren lezen op zo'n skip. Ja, maar dat zit Ik even mentaal, hè, als het even net vol en je zit in de minderslag, hoe ga je ermee om? Kan je gewoon zeggen van, goh, pak hem weer op en je terug. Of bleef het bij iedereen een beetje de kramp erin zitten. Ja, dat klopt. Dus, en dat is nou lang waar, Jorende, denk ik. En ja, de Zie je Zuidwesthoek zie je er eerst. Ik had stikken Heel mooi goed bij. bij. Hè? En je shirt nou toch al, Sietsebrouwer, die de Zuidwesthoeken voorbij zielt. En die schoot op naar een 11e plakje het vingen. Zie je het Huzum. Oh ja. Jorgen lang waar. En dan heel achter Owen. Jappie Meter van Snits. Jappie Meter, Jappie Visser van Snits. Alle jappies en alle vissers en alle meters. Je hellen ze soms al je trommelkoor. Maar Het is een grote familie. Heel ja, maar ja. Die ene dag is de oren net. Nee. Maar toch, ik bedoel, dat boet het verhaal. Hè. Maar, ja, er is natuurlijk iets verschrikkelijk misgegaan natuurlijk op het veen. Met scoorten en weet ik veel wat al je terug met elkaar heen gaat. En Grauw is haast bij de onderste tonnen. En dan jaren we dan ik het signaal. En dan maakt er ik een vlagen in hingje. Want daar is de vlagen op de fineskotter. Wie startkotters had skip net ombouwd, maar hij krijgt nou gewoon een andere functie. En Git Grauw en Jenne Waard die gaan als eerste straks op de finishlijn aan. En dan ben we bij benijd dat er een schot klinkt of net. Het zaait niet als een shit, maar de commissie heeft wel besloten dat ze dat net doen. Maar we binnen benijd. En dan kunnen we de scenario's ik alvast even opmaatje wat dat dan punten budget. Bij een OCS, dus dan wordt Jenne Waard disqualificeerd. Dan komt Grauw op 12,7 punten. Lemmer wordt dan treden, zoals het no light. En dan komt daarmee op 12 punten. Dan bleef Lemmer toch nog klassementsleider. Nou, dan is dit wel heel dik bij elkaar. En als Jenne Waard erin bleef, dan komt Grauw op 13,8. En komt Lemmer op 13. Bleef hij ik nog klassementsleider. Maar dan op een 18e punt van elkaar. Ja, dat is wel heel spannend. Hè? En er zijn nog 4 wedstrijden. Jenne Waard, boeten het verhaal om. Dat is voor hem dan hartstikke jammer dat ze is. Maar ja, is eigenlijk, je wordt eigenlijk alleen nog maar uitroemen. In die 4 of 5 routen die ze schild heeft. Ja. Dus dan is het, maar voor spek en benen. Ja, dat is dan heel lullig. En Lemmer, die hetzelfde mooi maken als je. En als Lemmer, die hetzelfde als Jenne Waard hier. Ja. En die is omgang. Ja. En die zielt op een 4e plak. Maar dus uiteindelijk op een 3e plak. Ja. Ik ging er nou gewoon maar vanuit dat Jenne Waard net afsketten wordt. Dat wordt mijn verhaal. Ja. Dit is een scenario. En dan wordt Grauw eerste. Schrijf hem wel even op. En Akkerum tweede. En Lemmer 3. Ja. Maar benauw hoe dat in... Zouden ze het al weten. We kennen nou straks wat Sjen, hè. Ik bedoel... Het zal ook niet parteer komen, denk ik. Dan onder de gezichten. Sjen, hoe ze gelaten misschien. Want oors is er altijd al een roffeltje op de roefdek. Dan weten ze al dat het is. Maar we sjuggen niks. We sjuggen geen bewegingen. We sjuggen wel even. En ze hebben het in de gaten gehad. Er wordt net, het Hansje omheen van Gerard Pietersma. Wat is dit? Wat is er aan de hand? We zitten net al als ketten. Ze zitten net al. Ja, en nou had ze het pas in de gaten. Nog een fjouwer is omheen gehouden. Nee, echt net. Dat kan niet.
Nou, ze zullen dadelijk misschien wel ergens bakzeilmuziekje te helpen. Stil. Hij met vrij gewoon een... We het vregen. Beneden bij onderboy. Echt, we het vregen. Dat is gewoon een kutzooi. Nou, dit is verschrikkelijk natuurlijk. Dan heb je zo'n mooi zield. En dan ontdek je op de finish dat je net mooi zield hebt. Dat is verschrikkelijk. Dat zie je dus ook. Het gezicht in plaats van grote vreugde en ja, en dan krijg je dit te verwerken. En ondertussen jaren we de consternatie aan boord van het Jennewaarse scootje. Binnen de grauwste neffens mij al trok de finish hinnen. Die worden Juwet weer nummer 1 voor de derde keer. En die komen, ja, ik heb het nog even net jongen. Komt er nog een slagje maatje? Pieter, hij stoot het ondertussen, jongen. Ja, die maat denk ik nog een keer. Die binnen net door de finish. Die binnen net door de finish. Nee. Maar die worden straks nummer 1. Want dat is het eerste schot wat straks uit het geweer van de schutter komt. Jere wordt hier het dus net in de gaten. We konden Pieter Jere, we hebben het nog vregen. Ben we vals? Gerard, god, help goed als het is. Ik vind het altijd zo sneu en spietig en alles en al wat. Maar Gerard zei, we hebben het nog vregen. En Lutz gelijk de reden vlagen nooit dat hij over de finish kwam. Toen er vernaam dat er net reglementair starten is. En daar gaat grauw. En daar kunnen ze wel blij wezen. Nou, boeten wat ze worden binnen natuurlijk, eerst of tweede. Maar. Nog geen schot. Ik jij niet, ik zeg ik nog geen hand. Ja, maar ze binnen ik nog net, Ilke. Oh, de lijn, die binnen, ja, nou zien we de lijn goed. Maar ze zullen grif wel blij wezen. En dat komt nou. Ja. Daar is het schot. En ja, nou, ik net beetje dan. En, het wordt gewoon. Het wordt gewoon wanneer. En ze hebben natuurlijk, ik even in de Lietse loegen zitten, eerst een tijdje mooi protest van Jenne Woord. Ja, dat zien ze, maar zij doen hele goede zaken voor het klassement. Ze gaan morgen nog net zien met de oranje wimpel onder de opstekker. Maar komen heel dicht bij Albert Visser. Maar hier sjuggen we even de man die ik even een lekker gevoel had. En even feest vieren ken. Want ontnota hoe het net mooi Pieter Meter van Akrum. Maar Juwet had er het schip onder praat, maar wat meer wien. En Griff zullen we laten zien verhaal jaren. Want hij komt nou op de finishlijn hoor. Nou, dan krijg je toch het gevoel dat het schip toch weer een beetje rent. En dat is gewoon dat is mooi. Ja. Daar is het schot. Voor Pieter Meter. Akrum noteren we. Je moet gaan als eerste door de finish, maar dat wordt net sketten. Nee, ik snap het net. We hebben oproepen op mijn telefoon. We hebben vregen bij de onderste, bij de pin, daar ligt het boordje, dat nummer 11 omheen. We hebben nooit uw nummers, jongen, echt. We weten van niks. Hoe is je nog even omgaan? Je bent nummer 4. Het nummer is wel omheen gaan, maar letter als nummer 11. Ja, waar dan? Net beneden. Wij kennen het boven het chin, dus, en wij hebben roepen, jou geen antwoord. Dan heb ik eerst vanuit dat het goed is. Zou op een toeter in nummer 11 gaat weer waarom, zou op een toeter in klaar, dan is het klaar. Amateuristische zooi is dit. Echt een amateuristische bende. Ik ben helemaal klaar mee. Kerst je wat zien van? Kerstprotest ontekenen? Ja, het is heel muttig, want ze kent natuurlijk net. Als je vrij en ze kent toch even naar de boom moeten varen, en dan is dan net de hele wedstrijd terugvaren. Wat is dit voor gedoe? Dat is helemaal kapot hier. Ik vind het echt belachelijk van de lui. Belachelijk. De lui, de wedstrijdcommissie. Ja, en dat is zelfs een keer dat een wedstrijdcommissie de hele boel verziekt. Het is altijd de wedstrijdcommissie die de boel verziekt.
het slaat nergens op, echt net. Ik kan me die Lilkes heel goed voorstellen. Maar ik vreem jou wat kerst. Nou ja, protesteren, die wedstrijd eruit protesteren. Kleven, ja, zal laatst even zien wat het te redden is. Want, Wat kent dat? Want er is net maar een reden vraag hoe de finish ging. Nee, maar dat kent, wij weten het er net over te betiet binnen. Dus dan hebben we na de tijd wat van. Dan draai je schiepen, bootjes. Dus, nou ja, kleer. Zo, als er net wist. Nou, wij zijn blij dat we. Nou, en dan zit er net uit. Denk, ja, het is nog wat geweest dat het net. Nou, en dan door het en dan door het sa. Ja, dat slaat natuurlijk nergens op. En dan moest het van u jaren. Ja, ik jij het nou krijg van hem. Dat slaat al helemaal nergens op, hoor. Nou, klaar. Ja, het is goed kaas, zullen we maar zeggen. Ja, zure bende. Gerard Pietersma. Nou, de frustratie die spat er al. Ja, nou, dat krijgt dus nog een stukje. En er binnen wel regels. Sontje draaien, sontje in het klassement. Ze moeten wel het terugroep zijn als het net Sjoen of Jetha. We ze net ontheven van hun Pieter-dossiers van alles. Ja, ik zie je van alles, ja. Want nu is Drachten volgens mij vierde worden. En vijfde, zesde, het Heerenveen. En dan denk ik, wat is er al hier gebeurd? Zuidwest ook nog zonde, snits weer. Wat is er in het laatste stukje, wat wij net zien, hè? Want er weer natuurlijk een oren aandacht. Maar dit is wel, of ik moet alles over de kop hebben, maar het is wel heel nu weer al hier. Want 14e kwam snits om de bovenste boei. En die is volgens mij nou zo'n wachtste worden. Want het is al gescheerd, denk ik toch. Maar het is wel heel nu weer wat er hier al hier gebeurt. Nog een heel soort wisseling dus hier op de finish. En ik neem het maar even op. De Safir, als we ze nou zien hebben, is het, ja, wel Jenne Wout als eerste oer de streep. Maar net als ketten, dat budget, dat Juwet voor eerst al de protesten net al hier trok in zoals Jenne Wout iets in had. We nemen maar even Grauw als winnaar op nummer 1. Tweede is Akkermwurm. Derde de Lemmer. 5 of 6, ja, dat moeten we nog even zien. Dat is of Drachten of het Veen. Dat wie echt schot op schot. Sander de hele mannen. 8 de Zuidwesthoek. 9 in één keer toch weer snits. Het is de hele... Ja, wat er dat laatste steekje gebeurt is, dat is iets speciaals volgens mij. Want Jouweren die zit nou helemaal achterin. Die had de hele wedstrijd heel goed line. En Ljout leid ik heel, wie ik zeg de zonde. Nou, die nou ook bij de laatste. Nou, lang waar, die wie er weer wat bij, maar die is nou 12e of zoiets. Heel speciaal dit al hier. In ieder geval is er van alles gebeurd die laatste. Daar ben ik gewoon stil van. Ja, Pieter, dit is gewoon weer een bijzonder mooie wedstrijd. En ja, en dat is... Nee, want dit is de jouwe volgens mij. Had de hele wedstrijd een beetje... Denk je de Zwan dan nog weer Verdel? Ja, dan is het Langwar die op een ziende plak komt. En ja, dan zou Jouweren Alde worden en Huizem Tolve. En dan... En wie ben er dan nog achter? Want ik kan nooit z'n volle wezen. Ja, dan is... Ja. Dat is 12, 13, 14. Dus dan is Langwar 12 en Jouweren 13e en Huizem 14e. Ongelooflijk. Er waren 2 scotten waren er voort. Of we waren er dingen. Dus... Nou, verwarring al om. Het is in het laatste voor de Wiense rak of in het Lietse kruisrakje. Ik naai de finish daar is er nog van alles weer gebeurd. Laat die finish dan weer wat op een plak waar je tactisch nog een heel soort inhelikoorden skifte de winden nog zo. We hebben er weinig van schenken, Elke. We kennen er weinig van schenken. Ik neem het, Safir als het witte, neem ik het maar even op zoals we tot Nauta weten. En dan begin ik toch maar weer even van Boppelhoorn. En dat is 1 Grauw, 2 Akkerem, 3 Lemmer, 5 Drachten, 6 het Veen, 7 Helemannen, 8 Starem, 9 Snits, 8 Snits, 9 wordt zijn, 10 Ljouwert, 11 Langwar, 12 de Jouwer,
13 huizen. En die nummer 14 hebben we dus het net. Dat zil je nou wel. Dat zil dan Jenne Woord worden. Dat een verschrikkelijke, voele strijd, verwarrende strijd. Ik voor u om te volgen, maar een mooie strijd, Pieter. Ja, zeker. Fantastisch. De scootjes. En Geertje de Vries, onze razende reporter op het wetter, die mooi gevaar voor eigen leven op de scootjes klimt en klauwt. Wil ze nog zielen, is onderwijs niet grauw om te jaren wat voor gevoel zij oer deze wedstrijd ha. Daar zielen ze nog. De winnaar van de 6e dag van de SKS hier op Eerlehuizen. Maar de hele vloot liet u zien verwarring achter, ja, Pieter. Dat is, wij ben er stil van. Jawel, dit is toch heel apart. Want hoe dat al je rent aan. En je weet eigenlijk net, je hebt er niks van jongen. Omdat natuurlijk Gerrit Pietersma natuurlijk, en dat moest ik. Maar helemaal, die is ik verslag. Ik verslag, ja. Hè? Want die had natuurlijk de hele wedstrijd toch dat er top shield had en de eerste plakje shielde. Maar toch hier ik voor dat ze op die finishlijn aankwamen. Een beetje het idee dat ze tochten van. Ja. Want ja, OSB al wat verderlijn. Ja. Nou, je had San Gotha al wat uitgelatener. De wie die weer wat aan het klappen op een roof. Dat die het toch misschien dan toch nog. Maar het is wel heel nuwer. Maar wat er in het laatste stuk gebeurd is van auw. Ja, dat weer toch oprechte emoties van Gerard Pietersma. En daar sjurren we Geertje al in vliegende vaart. Dan sjur je ook even hoe het zijn scootje vaart. Want ja, die speedboard, die rip, zoals het dan heet, die had die maar toch wel even de snelheid om hem in te hebben. Ja. Hè? Ja. En Geertje is nog lienig, dus die is mooi ingesprong en mooi hulp van de bemanning meestal aan boord. We wachten je dat even al, hè? Want hier vaart de winnaar van Joert. En Cecile rustig. Dan moet ik nog terug de skip hem hinnen. Dan moet ik nog oppassen mooi. Ja, de rubberboord. Dan kun je, dat is net een moment om boord te stappen. Nee. Nou, zal wat zijn. Wat moest maar even 2 dagen geduld hebben. Zie je ik wat een berisping kregen de Grausers, maar nog een paar horen. Dat ze weer na de wedstrijd wat wild terug de vloot hinnen zielt. Weer nog wat sloepjes en alles achter een jekje bleun. Dus ja. Je bent wel scootjeskipper, maar je moet mooie oren een beetje rekening houden. Dat is heel belangrijk, hè? Het zal eerste tuigje, je sjurven ik alweer heel dichtbij. Het zou voor rond er natuurlijk ik net. Sloepjes en alles delgen. Het is wel spectaculair, maar als erachter hing je blauw staan. Dit was keurig. Het is weer en de wien is echt aardig stiller. Ja, klopt. En dat zal ik wel een onderdeel wezen dat er nog zo'n soort verhoringen in de vloot komen. Ja, want je kan beter op verhorende omstandigheden omgaan dan de oor. Want het is iets we hebben ook gissen kennen op dit moment, denk ik. En net volle meer. Want ik denk dat er gewoon heel teleurgesteld binnen en gewoon toch dat ze daar net komen zongen Joert. Het tuig is onderen op het grauwste scootje. De fok is nog omheeg. En wij gaan nou naar Geertje. Even wachten, hè?
Douwe Visser. Een eerste plakje, Joert. Eerste plakje? Eerste plakje? Ja. Dat ken ik. Ja, dat wordt. Dat betekent starten. Meest net. Ah, jongens! Oké. Nou, heel verrassend. Jongens! Fokdel! Ja, ze luisteren niet meer, want ze zijn hartstikke blij. Ja, nou ja, dat nou, zo met je dan ja. Maar nou, vind ik hartstikke jammer voor Gerrit, want dat snap ik even niet. 11 heb ik een budget jongen. Ja, en Fjouwer kwamen letter. Heb ik net jongen, dat we, ja, dat vind ik heel jammer voor Gerrit. Gerard wist het zelf ik net, maar dood dus ik net, dus net in, denk ik, in de hele vloot net. Nee, maar ik heb er geen tijd voor. Ik keer alleen nog dat ze 11 zijn. En toen wij hier in een mooie staat, dus dat is juist er ook net meer naar. Dus ja, dat ken in de communicatie, dat het even letter komt. Maar desalniettemin vind ik het hartstikke sneu voor Gerrit. Dat had er net verzinnen. Maar goed, dat is het oors. Maar dat betekent wel de tweede overwinning voor je. Ja, nou deze vind ik net helemaal. Gerrit die het hartstikke goed zield. We hier nog even een situatie dat Gerrit vond dat wij fout waren en wij vonden dat kon. Maar ik ging het onder, we hebben geen litten. En dat vind ik hartstikke netjes van Gerrit, want anders zien we nou naar de protesten kennen. Dus ik vind het jammer. Dus dat is, eerst is leuk, maar ik hier Gerrit van harte gunt. Ja. Jongens, we moeten straks 2 man op een zweden hebben. Sportieve reactie van Douwe Visser van Grauw. Maar we werden een hartstikke mooie wedstrijd. En wat we hebben Windkracht 6 hand en Windkracht 4. Het weer gigantisch. Maar ik moet weer even sturen. Ja, Douwe Visser dus van Grauw. Hij wist ik net dat er eerste weer. En reageert heel sportief. Vindt deze oefening minder mooi als de oefeningen die het er al aan had. Ja. Ja, nou, de verwarring is net alleen bij u groot, Pieter. Dit zal nog wel een stukje krijgen. Het zal nog wel lang onrustig blijven hier in Eerlehuizen. Want de protestkamer, de door, zal nog wel open gaan. Want hij zal je woord echt nog zijn verhaal. Want ik, Douwe Visser van Grauw, hier alleen nog nummer 11 jongen. Ja, wat betekent dat? Op het contraskip, wol of net, het woordje. Nou, we zullen het wel vernemen, maar iedereen tiergetankt voor het Chen. Nou, de scootjesiel hier op Eerlehuizen. Wij sluiten hier al en wij zijn morgen weer op Staren. Maar Arjen de Boer praat nog even na over deze wedstrijd. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Draaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Hielkema. Ik hou van dit land. Ik hou van dit water. De lucht. De ruimte. De horizon. Bieten barsten uit de grond. Koolzaad vliegt het veld uit. Wij zorgen ervoor dat niemand in dit land ooit nog honger hoeft te hebben. Mijn naam is Lucas Westra en ik ben duurzame melkveehouder hier in Oudemarm. Het burkje is een manier van leven. Het kost een heel soort tijd en energie, maar het levert ik een heel soort energie op. Het is gewoon prachtig om te doen. Tieselmar is ik denk een hele grote grens van Gastrolon natuurlijk. Maar Tieselmar maakt het Gastrolon wie het is. Mijn paak is hier vroeger begonnen. En die kwam van de klooi, dus dat we best wel even wennen hier op mijn Gastrolonse groen. Maar die is hier, die heeft toch zijn plakje gevonden. Ik vind het zo mooi dat het hier zo divers is. Maar die diversiteit houdt ik wel eens wat spanning in een gebied. En dat vind ik wel eens een beetje spietig. We leven maar een soort mensen op een lietsplak. En het is daarin belangrijk dat we mekaars meningen en mekaars ideeën respecteren. En dat we daar met respect met elkaar omgaan. En dan kunnen we er een mooi gebied van horen. Wat we daar het accentdeel is. Dus dat zou wel een van mijn wensen zijn van jongens, probeer je nou eens een het op te pakken en niet in elkaar.
Ja, we zitten machinal nog wat nooit te himje van wat is hier eigenlijk al hier gebeurd van een beetje hier op de Vluizen. Want ja, het liep er toch op dat Jenne Woord mijn riante vastsprong als eerste finisher zoer. Maar die Jenne Woorsters, die hier een valse start, die hier dat zelf net in de gaten. Ja, pas op de finish jaren ze dat ze net finish binnen. En dus pakt Grauw de derde dooioverwinning. Bist je al een beetje bekaam, Pieter Brouwer? Het wie wel heel, dat van Gerard was natuurlijk, het wie wel duidelijk in beeld, maar die Alve, wie voor u natuurlijk volle minder in beeld dan die Fjouwer. Ja, want we hebben de beelden, we kennen even de beelden zien. En heel kwart, just dan even in dat bordje van Olve, maar dat just eigenlijk helemaal net zo goed. Ja, en dan zit eigenlijk Jenne Woord zit dan achter de lemmer, ja, en het bordje van Fjouwer. Dat is duidelijk in beeld. Dat is duidelijk in beeld. Hè? Maar goed, hij zat erzijds, had het er dan naar vregen. En dan moet dat contraskip, wat beneden leidt, zeg maar, die moet ik maar die noemen ze omheen komen. Omdat die skippen die daar beneden starten, dat die dan ik goed zien kennen dat hun nummer ik op heen gehouden wordt. Maar Gerrit zei van, ik heb dit budget nooit zien. Ken dat? Ja, dat zou kennen misschien. Maar hoe ik daar een antwoord op Jan maak, dat weet ik net. Maar hij ook wel eens het idee gewoon, ik kan me vaststellen, als je denkt van nou, het is deun, ik weet net of het wel helemaal fair is. Ja, dan show je toch altijd even naar het skip, je hebt een bordcheck omheen. Ja, dat klopt. Nou ja, dat denk ik wel. Dat ze van hem, want hij weer volgens mij vlakbij Lemmer. Dus ik bedoel, die zitten Tjimmer net, maar gewoon dat ze bij elkaar winnen. En Lemmer gaat wel weer waarom. Ja, zeker. En alleen maar dat je dan zelf wel bedenken kennen van dat zo ik de betiert wist hè. Maar ik heb wel van naam dat zij letter maar dat bordje Fjouwer omheen kwamen. Dus dat wie net op hetzelfde moment dan dat alle omheen kwamen. Overkwam eerst en letter Fjouwer. Ja, nou ja, en hoeveel letter? Ik zou het net weten. Dat 4 seconden, 5 seconden, 10 seconden. Ja, het zie je in 50 seconden letter, ja. Dat vind ik dus dan toch wel zwaarlijk. Want dan heeft zij denk ik op het startskip, ik ontwijfel in West, van is dat wel zo dat het betiert is of net? Ja, dat is natuurlijk even de vraag. Ja, maar Gerhard shot echt, Lemmer gaat wel weer om. Gerhard besluit om gewoon trots te zien. En dan, ja, of het is heel min amateurtoneel. Maar van wat denk je nou echt dat hij het net in de gaten hier op een finish? Nee, dat had er net weten. En zo, nou komt het verhaal weer boven. Hè. En dan kennen we alle uw eigen regels. Hè. Maar dan liet je die man de hele wedstrijd die zielen. Hè. En dat waren natuurlijk Judek Hut, maar had het nou net of wel Hut waard. Maar had hij trots hield, dan vind ik het denk ik wel zo fair om dan hier bij de bovenste boei, als je daar als eerste of als je daar omheen komen, dat ze dan zien Gerard en wie het er maar is, dat ze daar zien zeggen van jongen, je kan wel trots hielen beloven, maar we blazen je in het ouw, want daar is de betiert starten. En dan liet ze hem gewoon de hele wedstrijd zielen. En dan kun je zeggen van, ik kan me net voorstellen, als Gerard in wezen denkt van, ik twijfel je, dat je dan in wezen op die manier trots zielen. Daar ook niks van. Nee. Dus eigenlijk hier de wedstrijdcommissie al gewoon Gerard zeggen matten. Bij de bovenste boei moet je dan lezen gaan en zeggen van diezelfde die net weer omgegaan is. En dan op een gegeven moment bij de bovenste boei is, dan moet je zien zeggen van stop er maar mee, want we blazen die net ouw. En dan kun je dan lullig worden, omdat je er net mee eens bent. Maar nou om zo'n man de hele wedstrijd, met al die mensen, met dit waar ik, de zielen te laten, ja, dat vind ik eigenlijk nergens op slaan. Nee. Ja, hij zei het zelf ook, hij is leuk. En dat is ook begrijpelijk. Natuurlijk, emoties. Je komt correct over de finish, ja, en dan heb je alweer een microfoon onder de snuffert. En dan moet je maar weer reageren. Maar hij zei tegen van, ja, dit is gewoon amateurisme ten top. Dat zei Gerard Pietersma. Ja, maar ik denk dat ik natuurlijk zijn emotie is in dat verhaal. Dus we hadden het natuurlijk wel volle vaker hangen. Ik in de commissie van de SKS. Om daar misschien wat in te verhoren. En dat je in je wedstrijdcommissie hebben. Die alle wedstrijden dat dezelfde mensen binnen. En ja, goed. En dat is tot nu toe eerder net zo. En dan maak je met de commissies ervan die op het wetter bij zielen. Die dat dan daar regelen. Maar dat moet wel goed regelen wezen. En dat moet ik, het is wat het is nou. En ik denk dat je, Gerard die is emotioneel en die vindt dat verschrikkelijk. En dat snap ik al hier. En die doet ik bepaalde uitspraken. Dat je denkt van oké, als hij nog weer eens naar luistert. Dan denk ik wel dat er daar weer een beetje oorzaak denkt. Maar dan moet wel op praten worden, want dit ken ze net. Nee, want ja, het wordt heel iets professioneler, hè? Het scootje zielen. Maar ja, goed, ja, we hebben het al een paar keer gehoord. Valse starts, touwtjes die het loszitten, nou weer dit.
Ja, dit is wel wat. Dit valt wel onder de nummer knullig. Ja, dat is wel zo. Maar hè, we hebben je nou natuurlijk verschrikkelijk over dat verhaal van Gerard. En dat is ik erg. Maar als het sjost wat er nou in die vloot gebeurt in Zielen. Dat je denkt van nou, dat Pieter van Akkerem nou werd tred. Ja, laten we het gewoon over de wedstrijd hebben. Ja, dat maken we dan. Want wij hebben er niks van mij kregen. Hè? Maar je komt een snits als veertje om de boei hierboven. En die gaan dan naar beneden en die komen dan als joggende weer over de finish. Ik denk, Heerenveen, die heeft van alles beleefd onderwijs. Wie een heel eind achter. Moederziel alleen en die finishen nog als vierde. Vierde zelfs. Nou, maar dat is lauw. Want er is van alles gebeurd daar beneden. Waar wij niks van mij kregen hè, natuurlijk. Op de beelden net. En dan denk ik van, ja, dat is toch ook wel heel mooi. Hè? Ja. Laten we de uitslag er even bij pakken. Want we hebben nog praat nou hoe Jennevoort. Jennevoort, dat begreep je natuurlijk. Die zit dus, nee, dat is les net hoe zijn, want die wil nou ook een protest in de wedstrijdcommissie. Maar Jennevoort, die is dus disqualificeerd. Die is net finished. Zit dus net op de kaart. En de uitslag is dan als volgt. Dan is het Grauw die als eerste hier over de streek heen komt. Var Akkerem, maar Pieter Meter. Dat is echt wel mooi van Pieter. Tweede plak Lemmer. Fjouwer Drachten. 5 Heerenveen. 6 de hele mannen. En dan komt Starem, 8e nog Snits en 11e Lang waar. Ja, er weer nog een heel soort wisselingen. En de rest trouwens van de finish, ja, van de kaarten, alles is echt te vinden zelfs via omroepfriesland.nl. Maar goed, wat echt verrassend wie, eerst nog even, ja, toch nog even die start. Want er zijn dus 2 Valsk, Lemmer en Jennevoort. Echt nog de 2 absolute favorieten. De nummer 1 van het klassement en de nummer 3. Dat is echt wel opvallend, toch? Ja, maar wist wie het wel heel het zielt het dan natuurlijk weer. En dat is Lemmer. Want die had dan natuurlijk wel voortdurend, die zo stuurboord voortgang. Mij Ljout en Heerenveen. En die kwam ik als de laatste treien om eerst de boei hierboven. En Lemmer wordt het wel treden. En ik bedoel, dat is natuurlijk een fantastische wedstrijd. Eigenlijk Jout, Albert Visser, hier echt zijn visitekaartje. Ja. Nou ja, en Grauw natuurlijk ook. En Grauw, daar weer ik weer fantastisch bij. En dat is denk ik wel in de stand die we nou hebben. Maar die er natuurlijk, die er terug in de zaken, dat weer gewoon lang waar. Ik ben de eerste weer bij de bovenste boei. Dus daar is ik iets net. Maar er was een gigantische soort wisseling. Wat zijn? Zuidwest ook het treddenlijn. Is toch nog weer naar achteren zaken. Wat zijn is op een gegeven moment bij de bovenste boei. Nou ja, een oor het er in de vernieling geholpen. En toch we ze weer bij de eerste helft. Dus wie heel verschillend. Het is wat dat betreft erin een periode. Maar door kist Joert wel tiende worden en morgen kist ik wel winnen. Dat zegt dan Gerard Joert ik wel, want hij weer de absolute winnaar geweest, Joert. En Juster weer hier het heel moeilijk en Joert weer er weer. Dus het is een prachtige mooie strijd om uit te zien. Absoluut. Nog even de top van het klassement dan. Want Grauw pakt nou de derde keer een oerwinning, een dooi-oerwinning. Maar ze staan net bovenaan. Nee, hoe is het mogelijk? Dat is de Lemmer. De Lemmer gaat onder leiding met 12 punten. Correct daarachter, dus maar op 0,zo'n punten zit hij dan Grauw. Ja, eigenlijk vind je, ja, waar het eigenlijk nou de beste papieren? Het is nek aan nek vanzelfs. Maar Grauw en de Lemmer, kunnen we zeggen dat het tussen die beiden echt gaat? Ja, op een wel. Dat is gewoon zo. Ik denk dat als je elke wedstrijd die zo dichter bij Snits komt, op een gegeven moment is de sterke verhaal van die slechtste wedstrijd, die mag zo lang mogelijk uitstellen. Nou, en daar het in Lemmer het er nou 4 wij de beste papieren. Of 4 wij, maar die had gewoon zijn vierde plakje nog steeds zijn minste. En dat is, dat is super, want hij krijgt er morgen, wat er gebeurt, krijgt er nooit meer dan 4 bij. Nou, en je weet soms net, het zo mooi volle stilder worden ook. Ja, dan weet je net, dan wordt ook misschien de geluksfactor die wordt weer wat groter. En dat je gewoon iets te meidje hebt wat je dan graag net willen. En Joert hier natuurlijk een gigantische mooie constante win. En dat is dan even het verhaal wat dan op een gegeven moment letter weer komt. Maar ik jou alleen maar de beste papieren. Ja, maar we hebben natuurlijk het is sneu van Jennevoort, maar we hebben natuurlijk een prachtige zielerij, jongen. Ja, het wie echt heel mooi. Dan even nog kwart fruitblikken naar morgen. Door zoals het wat stiller waard, het ietsje minder hudde wien. Ja, dat weer op Starem. Ja, nou goed, alle vrijheid natuurlijk. Maar door heeft, Joert waait het wat. Dus dan krijg je die diening die een beetje in de islam zit, Joert. En dat wordt morgen zeg maar een windkrachtje 2.
dan krijg je een driehoek. Ja, dan krijg je die bediening, die krijgt er dan wat in. En dan wordt het wat moeilijker sturen. Ik naar de ton, dat is er goed om te denken, maar dat is net te betiert regen is. Dat is net te betiert naar de ton dat is, want dan kan je er zo onderkroepen. Dus het is mooi weer een hele andere situatie. Had het wat stiller wijze zo. Dankjewel voor die kundige analyse, Pieter Brouwer. En wij zijn er morgen vanzelfs weer. Dan op Starum. En het is echt razendspannend. De klassementsleider, dat is nog altijd de lemmer. Maar Grauw zit op maar zo'n ziende van een punt. Hij had al 3 overwinningen op achter zijn namen staan. Dus misschien tussen die beide scootjes, daar zullen we misschien wel gaan. We zitten op de helft van het SKS Kampioenschap 2022. Ik zou zeggen, graag ontmoeten, dan vanuit Starum. Dag. Het vierleppen, dat sjost bij Omroep Friesland. De hele simmer sjost de beste sprongen op uw extra livestreams. Het twakkampje in de Hollanders, het Koningsleppen, de NFM en het NK. Omroep Friesland, die is erbij. Sjog het op omroepfriesland.nl/vierleppen en op de Omroep-app. Die viel hij ook wel in de nek. Hè? De Farmers Defence Force, een agressie die het net mooi praten worden. Ja, dus hij moet er op een bepaalde emotionele manier uitkomen, want dat hij te luchtig was, zo hij net leeuwweerdig was. Dat is hoe die mooi praten met het kabinet. En dat is ongeveer het laatste waar je dan maakt op dit moment als boerenverhoorman. Opmerkelijk, wie verder nog wel de situatie hoe skier? Want er wist nog op 10 juni waar het stikstofkaartje van Christiane van der Wal presenteert, publiceert. En dat het daar enorme lulkens onder de boeren zwargen. Ik verbjustering. Gebieden die 94% van stikstofreductie realiseren moesten, onderorende wateilanden. Nou, Remkes die kwam hier toch maar het verhaal dat kaartje eigenlijk net goed weer. Dat er nog van alles om een keer. En het